welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noordwien Live. Zo nemen we het echt wel 3 uur lang muzikaal vertier. Stwarm en onwaar boeten in ieder geval. Dat had ik wel invloed op ons programma, maar ik eerlijk zeggen. Want Chris Jagger, de broer van Mick Jagger, die zou hier te gast wezen. Dat heb ik wie het weinig gewoon kondigen. Maar Kiel zoiets van de week. Ik hoop maar net dat die wien al te bot one hellert. En dat gebeurde. Dus die man die zit ergens op het kanaal op een boord. Ik weet net dat er gewoon komt. Hij zou nog wel in Friesland spelen, dus houdt even in de gaten. Maar hij, ja, we hopen nog dat hij van Fjouweren komt. Lik het maar op horen. Goed, dat is even het stwarmbaar. De Midnight Walk in Ljouwert gaat spelen nog net door. Daar zou Volkert Westeling, uw eigen vlogger, ook nog een rol in spelen. Die komt hier aan het eind van de week ook nog even te vertellen wat er van plan weer. Maar dat gaat dus net terug in vanmorgen met de waarsomstandigheden. Maar waar het wel is, uw eigen Dirk. Dag Dirk, jongen. Hey Willem. Hoe is het met jou? Hartstikke goed. Ja? Ja, ik ben ongeveer een maand in België geweest. En, Ja, ik kreeg ze nog als een appje. is er nog een app inderdaad. Is helemaal happy. En, Ja, klopt. En ik heb de poëziebus achter de rug. Ik heb cijfer achter de rug. Weer super fantastisch. En heel veel groeit als persoon weer. En tijdens de poëziebus heb ik geleerd om gitaar te spelen. En ja, elke keer een stapje verder. Om elke dag gewoon bezig met vaardigheden ontwikkelen eigenlijk. Dus, ja, en ik kan die van hem even ophellen. Van hoe is in de auto? Ik denk met al Dirk hier even in de studio. Ha. Toen kwam er een dame mee, een Engelstalige dame. ja. Waar je dat? Dat Maar wel even weten, hè? Dat is Carmen van Manchester, UK. En die doet me mij een ecstatic trance waarmee we evenementen organiseren. Okay. Dus ik heb wel op mijn pad komen, want daar ben ik al wekenlang mee bezig van. Ik wil Europees evenementen organiseren. Okay. En ecstatic trance is de bedoeling om mensen in een bepaalde sfeer te brengen. En ja, kennis over hoe de wereld en van alles en nog wat, hoe je zelfgroei. Ja. Dat zit heel erg centraal daarin. En je hebt aan ook nog een nummer met je bij? Ja, wat ik in het wandelen krijg bij de poëziebus. Elke dag speel ik iets nice. En heel veel groot gedeelte is improvisatie. Maar nou dacht ik dat dus echt een pas ik dat ook. En ik op mijn vertrouwen van de muziek, van de bezieling, ken ik iets van meidje. En we zullen het zien. Het is natuurlijk iets nice in een studio nou. Maar, Hartstikke leuk, man. Hartstikke nog wat tijd voor een vlog, dan? ja, de vlog, tuurlijk. We heel wat al filmen natuurlijk. Want het is hier de real life show of Noord Real Life. Zo, man. Leuk, dat is de beste, jongen. De hele middag nog. Hier in ieder geval ik nog aanwezig, Dirk Gering. We hebben leuke evenementen, fantastische muzikanten in de hoes. Maar eerst deze clip. Take a seat, right over there, sat on the stairs, stay or leave. The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so aggressive, I know we meant all good intentions. So pull me closer, why don't you pull me close? Why don't you come on over, I can't just let you go. Oh baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Oh, take a step back for a minute into the kitchen, floors are wet and taps are still running, dishes are broken. How did we get into this mess? Got so aggressive, I know we meant all good intentions. So pull me closer, why don't you pull me close? Why don't you come on over, I can't just let you go. Oh baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Looking at you, I can't lie. Just pouring out admission, regardless of my objection. Oh, and it's not about my pride. I need you on my skin, just come over, pull me in, just. Oh, baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle, no, baby. Why don't you just meet me in the middle?
Precies, in de middel. Daar gaan deze clip in elk geval horen. Brengt dus bij de eerste band, de eerste optreden van Joert en deze Oliver van Noorderveen Live en Hakketoeren Band. Maar een fantastische naam trouwens, Mama Zoep. Bij mij zit het zangeres Jasmine, zeg ik het zo goed? Dat klopt, helemaal. Mag ik gelijk vragen waar de bandnaam vandaan komt? Dat zou je eigenlijk aan Soer moeten vragen. Maar ik heb wel zeg maar... eerst was het Mama Soep met dubbel S. En toen zei ik van misschien moeten we er iets frissers van... Met een Z. Hebben we er Z van gemaakt. Dus... Stel ze eerst even voor trouwens, want je hebt er alleen genoemd. Ja, dat is Soer, de gitarist. Hij is de bandleider. Hij is hier echt al heel... Is de bas. Zeker weten. Dat is Rob, de drummer. En Bas, de bassist. Nou, voordat jullie gaan spelen, want jullie zijn het hele uur nog te gast hier. Waar komt die naam vandaan? Zomaar bedacht of liep je er tegenaan? Het was eigenlijk in het verleden een keertje een nummer. En ja, dat was eigenlijk wel mooi om daar de bandnaam van te maken. En het bleef wel hangen. Ja, het bleef inderdaad wel hangen. En, ja. Hoe lang bestaan jullie al trouwens? In deze bezetting, ik denk ongeveer een jaar of 2, 3, wat zal het zijn? Ja. En hoe gaat het bij jullie? Ga je altijd met z'n vieren oefenen en nummers maken? Of komt de baas met een nummer? Nou, hij verzint meestal echt de melodieën. Ja, maar wij doen wel samen daarna met teksten en zo. Dus dat doen we wel gezamenlijk. En had je hiervoor ook al in andere acts gezeten? Zing je met andere woorden al heel lang of niet? Ja, ik zing wel al wat langer, maar nooit echt in een band. Nee, dus dit is voor mij ook de eerste keer in een band. Dus dat vind ik echt superleuk. Ja, en spannend. En heel spannend, ja zeker, maar wel leuk spannend. Gezond spannend. Hoe heet het eerste nummer? Ons eerste nummer heet Open Your Eyes. Live in Noorderveen, Mama Zoep! Lekker. Mama Zoep, lekkere rock. Straks praten we en spelen we nog volle meer met hun. We gaan voortterug naar de volgende artiesteur. Want ik kreeg een tijd verleden een heerlijk eigenwijs mailtje van haar. Ik ben Ivana en ik wil bij die optreden. Nou, dus is de komst maar. Zo simpel is het. Hoi. Hoi. Is Ivana jouw artiestennaam of je echte naam? Mijn echte naam. Je echte naam. En hoe lang zing jij al? 7 jaar. 7 jaar, dat is al een hele tijd. Ja. En wie heb je meegenomen? Matthijs. Dus je vaste gitarist? Nou, bijna wel. Bijna wel. Ja, je bent bij deze aangenomen. Oké, dan hartstikke mooi. En hoe lang speel jij al gitaar? Ik denk ongeveer 5 jaar. En al heel vaak met Ivana opgetreden? Nee, ik denk dat de eerste keer wat we echt optreden samen. Maar ja, wat wel gezellig. Ja, spannend. Ik vind het hartstikke gezellig. Eigen werk, covers, wat doe je het meestal? Covers. Ja. En meestal solo of met een gitarist erbij? Of speel je
Net zoals bijvoorbeeld je buurvrouw ook in een band of zo? Nee, soms met pianobegeleiding en soms met gitaar. Maar dat is dan ook echt alleen maar bij zangles. Ja. Je hebt nog steeds zangles? Nee, niet meer. Oké. Ik ben gestopt. Je dacht, ik ben wel klaar. Ja. Oké. Hey, we gaan niet lang ouwe hoeren. Je doet je eerste nummer nu, maar welke? California King Band. Oké. Heel veel succes. Ivana, live in Noorderwind. Chest to chest, nose to nose, palm to palm. We were always just that close, wrist to wrist, toe to toe. Lips that felt just like the inside of a rose. So how come when I reach out my finger, it feels like more than distance between us? In this California King Band, we're 10,000 miles apart. I've been California, wishing on these stars for your heart on me, my California King. Eye to eye, cheek to cheek, side by side, you were sleeping next to me, arm in arm, dusk to dawn, with these curtains drawn, and a little last night on these sheets. So how come when I reach out my finger, it feels like more than distance between us? In this California King Band, we're 10,000 miles apart. I've been California, wishing on these stars for your heart on me, my California King. My California King. In this California King Band, we're 10,000 miles apart. I've been California, wishing on these stars for your heart on me, my California King. Just when I felt like giving up on us, you turned around, gave me one last touch that made everything feel better. And even then my eyes got wetter. So confused, wanna ask you if you love me, but I don't wanna seem so weak. Maybe I've been California dreaming. Hey, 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 hey. In this California King Band, we're 10,000 miles apart. I've been California, wishing on these stars for your heart on me, my California King. Wauw, get er maar zo in. Studio, camera's erop en van de radio live Ivana te gek. En de gitarist ik trouwens. Straks nog een nummer hier live in Noorderwind. Jong talent, wie jou ze graag een kans. Jong talent, maar daar zit ik een heel soort ervaren meisje bij. Zit er ook in een heel soort korpsen in Friesland. Je weet het, we hebben daar een lange traditie in. In het kader van de culturele haardstad er een prachtig project. Er is hier ook in je vlaggen onder de tour. En er zit een heel soort project onder. Onder andere die prachtige voorstelling in de Grote Kerk hier in Ljouwert. Maar rijke mooi, wie er in van. Maar er komt nog een hele mooie en echt nog gewoon. Ja, meerdere. Je ziet vooral eens even op die site. Wat is te vol om op te nemen. Maar na je weken, dus net dit weekend, maar na je weken is er het Lood van de Middelzee. En daar gaan we nou even over praten met Anne Wiep en Bas. Ja. Leuk dat we er binnen, welkom. Ja. Het is een heel verhaal, dus lees het vooral even goed uit en heel duidelijk. Santje Muziekkorpsen. Santje Muziekkorpsen, Ljouwerter Muziekkorpsen. Alleen maar Ljouwert? Alleen maar uit de gemeente Ljouwert. Zo. En die doen nou iets machtigs moois, die maakt Lood van de Middelzee. Ja. En dat bestaat uit 2 onderdelen. Zo'n locatie concerten, de midjes, dat het publiek op een fiets bij ons kan.
En dan eindig je in de Prinsentuin. En daar is eten en drinken. En dan, om 11 jongens doen we er nog een skepje bovenop. Onder uw stoer, de Aardehouw. Op het Aardehouw het Kerkhof. En daar komen al die muzikanten dan ook. En dan maakt ze ook weer een prachtig mooi slotspektakel. Met Fabian Jansen, die de Aardehouw is eigenlijk. En hem speelt, hem stemjouwt. En Nienke de Jong. Wat een project. Ja, een heel project. Ja. Ja, nou, we zijn 1,5 jaar geleden zijn we begonnen met de SML. Hè, dus dat is eigenlijk degene die het organiseert. We hadden geen federatie in Leeuwarden en zijn eigenlijk een federatie begonnen met alle muziekverenigingen in de nieuwe gemeente Leeuwarden toen. Wie altijd een beetje ongeorganiseerd. Ja, iedereen deed maar wat. En nu houden we net van in dit land, hè? Nee. Hè, maar weet je wat, op een gegeven moment kom je wel achter dat je elkaar nodig hebt. En wil je echt groeien met elkaar en wil je hobby. En dat is heel verschillend. Hè. Ik ben zelf van Pasveer, Britsum, brassbands, harmonie. Alles zit daar eigenlijk in. Doedelzakken zelfs, hè, Graham Lowlanders, dus alles wat er is. En ja, toen hadden we ook zoiets van, dan moeten we ook natuurlijk met Culturele Hoofdstad wat doen. Nou, en dat is eigenlijk dit geworden. Maar zond je niet totaal? Ja joh. Ja. Ik ben verbaasd hoe het ontal. Ja, ik ook. Oorspronkelijk. Want je zit heel erg op je eigen eilandje. En wij zitten natuurlijk in de showkorsen, de brassbands, harmonieën, fanfares. Dus ja, dat was even wennen. Maar ik denk dat het op zich ontzettend leuk gaat. En je ziet in zo'n project, ja, dan ga je wel echt eventjes, doe je het meteen wel even heel groot. Zo'n locaties, hoe maakt dat zien? Want dan zit er op elke locatie 12, 3 van die verenigingen. Ja. En die doen wat together of doen ze eerst nog wat apart? Dat hebben we onder vereniging liggen. Ja, precies. Maar wist, ons motto is van SML, als vereniging mag die op een nieuwe uitvinden. Ja. En dat zit eigenlijk in dat hele lood van de Middelzee. Korpsen in ongewone combinaties werk je geer op die locaties. En doen soms ook dingen die ze nog nooit eerder hebben. Pasveer bijvoorbeeld speelt mij crescendo van varen. En spelen muziek die ze heel graag al spelen doen, maar dat alleen nog net kon. Nou, dat is je zelfs op een nieuwe uitvinden. Dus wij litten dat onder de korpsen hoor, maar er gebeuren mooie dingen op die locatie. Hoe ga je hem ze koppelen? Is dat puur een pot met lotjes en we sjoggen was? Ja, serieus? Ja, daar hebben we net in stuurd. Nee. Nee, ons krijgt wel met die, maar net met die. En dan krijgt even discussie hoe. Wij zijn dit binnen locaties en kies uit wat je hem spelen willen. En zo binnen die combinaties ontstaan. Ja. Nou, het wordt alleen nemen. Du bent van de Pasveer. Dat is ik voor zijn vrienden net even samen even. Wist we doen een mailtje uit, we doen een vergadering en je bent klaar. Dat werkt even oors, hè? Ja, dat werkt wel anders. En daarnaast moet natuurlijk ook gewoon het hele project georganiseerd worden. Dus van elke vereniging zitten ook mensen in de organisaties. Mensen die het slotspektakel doen, facilitair. We hebben natuurlijk EHBO'ers nodig. Fietsroute moet uitgezet worden. En met Pasveer zitten we dan in Heijum, helemaal aan het begin van de tocht, samen met de Graham Lowlanders en Crescendo. Ja, we gaan een prachtig slotstuk maken tegen de terp van Heijum aan, Highland Cathedral, wat natuurlijk prachtig kan in zo'n combinatie. Dus ja, en in Martena Staten zitten ze, in Taniaburg zitten ze. Dus het wordt echt een hele leuke fietstocht. We hopen op een beetje mooi weer, maar dat ziet er goed uit. En nou, beter is no. Ja, nou, dat was ook blij. Als vader Wienhaars is botte de man met de fiets. Nee, met een auto is prima. Ja. Maar het wordt echt ontzettend mooi om naar te kijken en naar te luisteren. Even muzikaal, vertel eens, wat wil je hem doen? Wij, met Pasveer. Wij gaan natuurlijk ons eigen programma doen. We hebben ook allemaal elementen. Wij hebben het vuur in Heijum. We hebben een verhaal in Heijum, want Heijum, de kerk, is ooit deels afgebrand, nog uit de tijd van Grutte Pier. Ze hebben daar een verhaal bij getrokken. En wij gaan, Crescendo gaat beginnen. Daarna gaan wij New World Symphony spelen, samen met Crescendo. Wij geven het stokje weer over aan Grey Lowlanders. Dan komt een soort drumbattle met hun. En dan op een gegeven moment gaan we met z'n allen dat eindigen. En dat is ons stukje van overdag. En s'avonds spelen we met alle 17 verenigingen 500 muzikanten op het Aldoze Kerkhof. Ja, fantastisch. Ik zou er nou al nu uit, maar ik zeg het geweldig. Wat georganiseerd. Waar had hij de leading van trouwens, dacht ik? Op de Oudehoutse Kerkhof. Ja. Je maakt nog een sliepeloze nacht. Nou. Ja, dat valt hij, hè. 500 mensen organiseren. Ja, dat is de kunst. Ja. En dat is dan echt nog wist dat we het morgen, maar je al in één keer maitje. Ja. Hij is wel een hele goede eindregisseur, Tamara Skoppert. Die had het in de holle. En we hebben Geert-Jan Kroon, die de compositie maken had van dat stuk. Dus het is ook nog een vrouwpremière. Ja. En hij had muzikaal de touwtjes in handen. En we gaan dirigenten natuurlijk, maar hij zegt no beginnen. No. Hey? Dus dat Tamara en Geert-Jan, dat komt goed. Ja. Goed. Hoe let waar en dat soort dingen bespreken we eens nog even. Blijf nog even nog hingen bij de bar, zoek ze. Ja. Dat komt helemaal goed, want we gaan eerst even naar... Precies, het nice. Maak je gedachten leeg. En denk in de volgende 10 seconden aan een foto op je laptop of tablet.
die je aan niemand wil laten zien. Je moet er niet aan denken dat een dief kan zien wat er allemaal op je telefoon, tablet of laptop staat. Dus maak het nou niet te makkelijk en activeer de blokkeerfunctie. Zo maak je je apparaat in een paar seconden waardeloos voor dieven. Kijk op boefproof.nl. Ik blijf het toch zeggen hoor. Met de occasions die op viabovag.nl staan weet je 100% zeker waar je aan toe bent. Occasions zonder verrassingen dus. Surprise, surprise! Surprise, surprise! Henny Huisman hier. Wist je dat er nu op viabovag.nl net zo'n cabrio staat waarmee ik vroeger altijd naar de naturistencamping ging? Och, dat was een feest, jongen. En dan een beetje pingpong. Goed. En alles wat u wel wil weten over een occasion vindt u op viabovag.nl. Zeker weten. Natuurlijk wil je graag sporten, ook al heb je een handicap. Daarin ben je niet uniek. Op unieksporten.nl vind je online inspiratie en informatie over alle sporten bij jou in de buurt. Plus alles wat sporten met een handicap nog makkelijker maakt. Dus kom erbij. Ga op zoek en sluit je aan op unieksporten.nl. Uniek Sporten is vriend van de Nationale Sportweek. Alleen occasions met all-in prijzen. Dat is viabovag.nl. Zeker weten. Ontdek jouw sport tijdens de Nationale Sportweek van 15 tot en met 29 september. Dus kom erbij. Ga op zoek en sluit je aan op unieksporten.nl. Ook in Friesland. Lekker hè, dat geluid van een draaiende cirkelzaag. En het mooie is dat je er zelf nu ook een kunt kopen. Want morgen verlaagt Formido alle prijzen. Kom morgen naar Formido en sla je slag met 25% korting op bijna alles. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Formido, leuk om je verder te helpen. Specsavers Audiciëns heeft iets nieuws. Bijna onzichtbare hoortoestellen. Deze ultrakleine hoortoestellen zijn volledig in het oor verborgen. Bijna onzichtbaar dus. En ook voor deze hoortoestellen geldt onze actie 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Kom dus snel naar Specsavers en test de nieuwe hoortoestellen gratis en vrijblijvend. Meer informatie op specsavers.nl/onzichtbaar. Natuurlijk kun je leven zonder smartphone. Hoi schat. Hey, waar zat je nou? En kun je rijden zonder al die intelligente technologieën van Nissan. Kijk uit! Maar voor de prijs hoef je het nu helemaal niet meer te laten. Want je krijgt nu tot €5500 voorraadvoordeel op een Nissan Qashqai. Ga langs bij jouw Nissan-dealer tijdens de Make the Move actieweken. Ook intelligent, een Nissan Qashqai vanaf €399 per maand met Nissan Private Lease. Meer info op nissan.nl. Tarief op basis van 24 maanden en 10.000 kilometer per jaar. De nieuwe bijna onzichtbare hoortoestellen van Specsavers. Nu ook zonder bijbetaling. Waar de wereld echt niet zonder kan, is de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. Hoef je niet te tanken dan? Nee, de Nissan Leaf. Nu met een laadpas ter waarde van €1000 en slechts 4% bijtelling. Meer info op nissan.nl. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug bij Noorderwiel Live. Maar natuurlijk eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Sayers. Hield iets meer organisaties besluiten om vanwege de minnewaarsverwachtingen haar activiteiten te skrossen. Ja, er waren Simmertime en Harlingen ongeschut last. En van de morgen had de organisatie van de Midnight Walk in Ljouwert besloten om ik die happening oerkeer te litten. De meesten niet meid was zoen, hadden voor betellen, maar ze krijgen yield net waarom. En daar is een goede reden voor, zei voorzitter Kees Akkerman. Het yield is bestemd voor 12 goede doelen, zit bij ons op de site. Alle goede doelen die binnen in Ljouwert en omstreken. Ja, daar is voor bestemd. En het wisten alle mensen die maar in, die weten dat ik. Er zijn nog meer organisaties die haar evenement in het waterval ontsjuggen. Joen zou bijgelijks in januari de première wezen van het theaterspektakel Mien Skip. Maar die voorstelling gaat net terug. Nee, de laatste waarberichten dwaat Annette Koopmans van de organisatie het net meer om. De meesten zitten onder de wetterkant en het gaat al hier scootjes op het wetter. Nou ja, mij boten op het wetter met onwaar, dat is wel duidelijk. Dank in dat net. De vaststelling van Joen is verschoten naar Wiketiesdi. De organisatie van de Agrarische Dagen in Frencher die had het programma Equatoonpost intussen vanwege het waar. Gewoon programma onderdeel niet boeten wezen zone binnendoor. Het is het Wereld Alzheimer Day. Alzheimer is een ziekte die het net alleen nog oude mensen treft. Bij het Alzheimer Centrum van de VU in Amsterdam had ze het vermoeden dat hield niet meer jonge mensen te krijgen. Maar de ziekte zat onderzoeker Philip Scheltens. We hebben wel sterk de indruk dat het stijgende is.
Wij zelf in Amsterdam zijn een centrum wat al jaren zich specialiseert in het zien van mensen op jonge leeftijd. En ik zie elk jaar toch meer patiënten die ons op willen zoeken. En bij meer patiënten stellen we ook die diagnose. Dus ik denk wel dat het zo is, maar harde cijfers ontbreken. Vlietnier verstoor uw collega Dirk Baron, hij hier Alzheimer. Zijn familie had er nou geld inzamelen, dat is doneerd aan het Alzheimer Centrum om onderzoek te doen naar hoe de ziekte ontstaat. Een groep Frieske bern uit gezin dat maar een beetje jild is, krijgt een jaar lang een boetenboaterspakket. Het is een initiatief van Sport Friesland en de voedselbanken in de provincie. Het project is uniek in Nederland. Het boetenboaterspakket is voor bern van 4 rond maar 14 jaar en het bestaat uit 12 verschillende stikken boatersgoed verboeten door. Alle man krijgen de gezin een nijspul. Het is de bedoeling dat de bern het goed broeken om mij orenbern in de buurt boeten te boetsen. Het Kleesterdwarp Himmelum had weer een eigen Kleestertuin in het centrum van het dorp. Het is een initiatief van de dorpsbewoners zelfs. De Kleestertuin is erin worden dat mensen uit het dorp bij elkaar komen en genieten kunnen van bijgelijks de geur van de bloemen en de kroeden. Maar het onderhoud, dat door de mensen ook zelfs, zei het een van de initiatiefnemers, Esther de Boer. Wij binnen nou eigenlijk zo nou en dan wel ontroerd geweest dat iedereen mij helpen wil. We hebben wel merken dat mensen niet meer echt als karttrekker willen. Mensen hebben gewoon druk, maar wat wij zoend hebben is als dankzij de social media een app gestuurd of via Facebook en de vreugde in was een oerke helpen. Ja, dan bist eigenlijk verbaasd hoeveel mensen daarop uitkomen, want dat is goed in te plannen. Het hier trouwens de bedoeling was dat die toen er binnen een ier west hier, maar uiteindelijk had het 4 ier worden, want yield vrijwilligers, oorl is maar subsidiejouwers, dat kost al jaar toch meer yield en tijd als verwachten. Dan het waar, het is jestig. De loft is beroemd, er zijn buien, maar kans op tonger en zwierenwind. Het is een graad als jongetje. Morgen hebben we echt buien, dan zit er een stevige westenwind, dan wordt het 16 graden. Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends van staan. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating, tuinhout, boetenverlichting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrasentrends.nl. Tot en met 30 september zijn het de allerlaatste last-minute deals bij Renault. Profiteer van de laatste voorraadmodellen zonder prijsverhoging te betalen. En ontvang daarbovenop tot wel €3000 voordeel. Bekijk jouw last-minute deal en de voorwaarden op Renault.nl. Zoek voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. Volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Kijk op regiobank.nl voor een zelfstandig adviseur bij u in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Ontdek bij Quantum raamdecoratie in ontelbaar veel soorten en mogelijkheden. Je vindt altijd wel een stijl die bij je past. Nu ook nog eens op alle raamdecoratie op maat gemaakt. 15% voordeel. Quantum, daar woon je beter van. Natuurlijk kunt u bij Regiobank uw geldzaken online regelen. Daarnaast staan onze zelfstandige adviseurs voor u klaar als u persoonlijk advies wilt. Gewoon op kantoor. En dat doen ze goed, want volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Kijk op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. Regiobank, uw bank dichtbij. Zet je tanden in het voordeel bij Kruidvat. Nu heel veel Colgate mondverzorging 1 + 1 gratis. 1 + 1 gratis, nou laat hem maar zien, die witte smile. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Of je er nou uitgebreid in kookt, of juist lekker makkelijk. Er een feestje in viert, of er een feestje van maakt. Jouw keuken vind je bij Keukenkampioen. En deze week met 40% korting. Aanstaande vrijdag zijn we tot 12 uur 's nachts geopend. Keukenkampioen. Kampioen in keukens. Wauw, Kruidvat is uitgeroepen tot beste online drogist van Nederland. Live, en we gaan lekker terug bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We praten dus nog even over dat prachtige project van onder de tour, het Lood van de Middelzee. Ja, wat voor Lood dat is, dat ken je er. Nee, Wiekers, nee, zit ik er maar even bij. Maar ik ga eerst weer even naar Mama Zoop. Hoe heet het nummer wat jullie gaan doen? We gaan nu Joker doen. Dus. Play, live, Mama Zoop!
fantastisch. Wat een lekkere band. Straks doen ze nog een live nummer hier. Mama Zoep. En dat er nog 10 uur is, daar ik nog hier achterom. Maar dat zullen we dan wel. We praten nog even over dat project. Nijweke Snijn is het dus Safir. Lood van de Middelzee. Onder de vlag van Onder de Tour. En dat is weer de vlag van de culturele hoofdstad. Nou, dan ga ik het hele rietje horen. Marijke, mooi, weer zo'n thema. Dat was in de Grote Tjerken hier. Maar Jim had door de Middelzee. Hoe je dat verdeelt? Ben je hem zelf op dat idee kwam? Hoe je dat ging eigenlijk? Ja, daar ben we zelf op kwam. Ja, dan zit te denken over hoe zullen we dit vormen aan. Ja. En, nou, kom er maar op. En toen kwamen we erachter dat al die korpsen uit die gemeente Ljouwert eigenlijk op een rond van die oude Middelzee zitten. Ja. Dus de Middelzee is er net meer, maar wij zijn er al in een wol. Ja. Dus we zijn, wij vullen die oude Middelzee op een nij met muziek, met lood. Ja. Mooi betocht dus dat is het idee. Ja. Hey, wat is je ervaring met een stad als Ljouwert? Want ik had toch het idee dat hele muziekvereniging korpsen een heel iets van de platteland is, de Lietse dwarpjes. Maar hoe dieper als die in die stad komt, minder vereniging korpsen? Of is dat een misplaatst beeld van mij? Ja, dat is een beetje misplaatst. Ik denk dat wel, je merkt wel dat het een tijdje weg is geweest. Ja. Wij merken het nu zelf allemaal wel een beetje aan toevloed dat het ook weer wat gaat komen. Okay. Het wordt weer wat populairder. Het draait weer een beetje. Ja, het convenant wat nu getekend is, de Koningin Maxima. Ja. Meer muziek in de klas. Ja. Dus dat zijn allemaal initiatieven die wel gaan helpen. Als er weinig aandacht voor is voor dat stuk cultuur, wat wij natuurlijk doen, dan merk je natuurlijk ook dat mensen daar sneller op uitgekeken raken. Want ik dacht dat die dwarpscultuur, het dwarpshoes en het korps, ging er nog maar heen, dus je dat zien zo'n gezin en vriendjes mij. Ja. Maar dat leeft dus in de stad wel degelijk nog. Ja, vinden wij wel. Ja, vinden wij wel. En goed, nice. Ja, absoluut. En ik denk ook dat het heel belangrijk voor kinderen is dat ze gewoon dat stuk wel kunnen pakken. Dus dat ze ook het stukje naast voetballen en sporten ook dus zo'n muzikale hobby kunnen gaan doen. En of dat nou bij een brassband is, of bij een harmonie, of bij een doedelzakband, of bij ons, bij Pasveer, of bij Takostu bijvoorbeeld, die ook in de SML zit. Ja, dan dat maakt niet zoveel uit. Maar ga muziek maken. Ja, daar ben ik helemaal voor. Absoluut, helemaal. Even heel praktisch. Nijweke Snijn, is er 4. Ja. Hoe let maar op een fiets zitten? En welke kant mag op? Ja, dan kiest ik nog in kiezen heet. Ja, maar ik ben een sportief behandeld natuurlijk. Hartstikke mooi. We gaan 4 uur starten, 12, 1, 2 en 3 uur. En als nog maar Nienke de Jong fietsen worst, mag een kaartje van 2 uur keertje. Okay. Ja. Dan kijk die kaarten krijgen. Hoe is dat regelen? Want ik denk dat je me alles wel op een rietje zetten heeft. Ja, dan kiest via www.sml.frl. Komt op je website, daar kiest de kaartenkipje. Ja, en daar is alle informatie over de locaties, wie met wie speelt. De jongs, het grutte afsluitende concert dus. Ja, dat begint om 11 uur. En dan kiest daar apart een kaart voor keerpje als dat was. Dus kiest een kaart voor de dij of apart voor de jongenskeerpje. Ja. En tussen terug kiest in de Prinsentuin lekker eten en drinken. Wat een heerlijk leven. Wat was er meer? Ja. Sontje muziekvereniging, zo laat ik het ook zeggen. Want het is in de breedste zin van het woord. Komen bij elkaar Nijweke Snijn dus. Wordt fantastisch. Zoek even op een site van Onder de Tour. Want het ben nog een heel soort mooie projecten die alle aandacht verdienen. Maar dit in ieder geval Ljouwert zo los Nijweke. Met waarsomstandigheden die we gewoon bij deze gewoon goed verklaren. Ben je fantastisch. Hebben we het samen nog? Ja, dat doen we. Ja. Bestel hem kaarten op tijd, want het wordt een spektakel. Kijk je me over vertellen. Succes! Hartstikke bedankt. Leuk om te winnen. Dankjewel Willem. Hartstikke mooi. Super. Ik ga naar Dirk. En Dirk is net alleen dus verste vlogger, maar hij zei al even, hij is zichzelf onder de ontwikkeling, komt leuke meestingen in. Gaat dan in kleermaker zit, letterlijk op een stoel zitten hier met een gitaar en de dame naast die. Ja, wat mooi omschrijving. You gonna sing a song for us? Yeah, sure. And is it a new song? Is it an existing song, or are you gonna improvise? Gonna improvise. Yeah, improvise. Dirk, de studio is voor jou. Good. I'm rolling on river. Pure love and stardust.
Rolling on the river, I'm rolling on the sky. I'm rolling on the river, and I'm sure can kick it live. I'm rolling on the river, and I'm sure can bring it live. I'm rolling on the river, and I'm sure can bring it live. Where humans are made of pure love and stardust, pure love and stardust. Wauw, ja, mooi. Het is geïmproviseerd, dames en heren. Sommigen zullen het zeggen, wel lekker weird, maar dat heb ik bij sci-fi en een beetje bij het vrije leven, of net, Dirk? Het komt erbij, maar het is wel echt een beetje wennen alles. Ja. En ik vond het begin, kreeg het snaartje vinden. Ik net niet meteen pas beginnen, zoals ik het eigenlijk voel. Maar ja. Thank you. Het weer wel even lekker muzikaal. Ja. En dan zeg ik hoop ik als inspiratie voor oren muzikaal om te durven spelen. Te meisje spelen, ja. En dan hak je hem de studio ook even, jong. Gewoon dwaan en durven. Thank you very much. Goed, Dirk, bloed je nog lekker om erin en bijvoorbeeld had ik je naar Ivana, is dit mijn gitarist alweer clear. Treed je vaak op? Wat zijn je ambities? Ben je bezig met opnames of eerst maar eens kijken? Nou, ik zing wel veel. Ik trad veel op. Okay. Niet zoveel meer? Nee, niet meer, nee. Geen zin in? Of gewoon geen aanbiedingen? Of... Geen aanbiedingen, nee. Het wordt tijd om jou weer even goed naar voren brengen. Ze moeten jou gewoon boeken dus. Ja, eigenlijk wel. Wat deed je? Deed je zalen, kroegen? Nou, we hebben zeg maar zangles en dan hebben we muziekavonden, zeg maar. Dat is dan 2 keer per jaar. Ja. Ja. Welk nummer ga je doen? Toxic. Live in Noordwijk. Baby, can't you see I'm calling? A boy like you should wear warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Do you feel me now? Taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping under with the taste of a poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? Yeah, love what you do, don't you know that you're toxic? It's getting late to give you up. I took a sip from my devil's cup. Slowly it's taking over me. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. And do you feel me now? Taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping under with the taste of a poison paradise.
you know that you're toxic? Yeah, I love what you do, don't you know that you're toxic? Man, I love what you do, don't you know that you're toxic? Ik ben absoluut onder de indruk. Dankjewel. Gitarist zit ik er bij, maar vooral Ivana, zangeres. Eerste nummer zat je nog een beetje... Ik lijk nu naar zo'n jurylid. Zo'n programma is dit niet, maar nog wat in de zenuw. Maar dit ging fantastisch, vond ik zelf. Ja, dankjewel. Je hebt echt een hele mooie stem. Kom je eens terug met z'n tweeën? Vast wel. Ja? Ja. Oké. Als mensen meer informatie van je willen hebben, waar moeten ze vooral zoeken? Waar kunnen ze je vinden op internet? Instagram? Ja, gewoon. En dan Ivana? Van Poeldijk, gewoon Van Poeldijk. Oké, Ivana van Poeldijk, Instagram. Dus dat mensen denken, wij moeten haar eens even hier hebben voor een optreden. Via Instagram dus? Ja. Okay. Dankjewel. Stop. Ja, fantastisch. Piekenvel. Mama Zoep, we kunnen 2 dingen doen. Of ik kan een heel lang gesprek met je hebben. Over allemaal problemen over de wereld. Of je kunt 2 nummers voor me spelen nog. We hebben nog een beetje tijd. Ja, nou in ieder geval het nummer Swish gaan we spelen. En bij de tweede zijn we er nog niet helemaal over uit. Maar dat komt vast wel goed. Nou, dat bedenkt de baas wel, of niet? Ja, we hebben altijd in overleg met hun, hè? Okay. Nou, kijk maar even. Live in Ordewin, Mama Zoep! To me, I can tell you all about it. Wait till you will see. It's a secret to everything. It's not that hard. I do it every day. Help is on the way. Baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch so you can go. And baby, baby, you got a feeling somehow. You got a switch, nothing stopping you. And baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch so you can run. And baby, baby, you got a feeling somehow. You got a switch, nothing stopping you now. Doesn't that make you feel better? It always works for me. It's like a secret medicine and it's free. Having an alternative on all heavy things. It doesn't lose the strength, it's something that swings. And baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch so you can run. And baby, baby, you got a feeling somehow. You got a switch, nothing stopping you now. And baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch so you can run. And baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch, nothing stopping you now. Sometimes life bites you and everything feels great. When minutes feel like hours and life doesn't go your way. When you think the end is near, something will appear. Don't ever lose faith, let's do the switch. And baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch so you can go. And baby, baby, you got a feeling somehow. You got a switch, nothing stopping you now. And baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch so you can go. And baby, baby, you got a feeling alright. You got a switch, nothing stopping you now. Oh, Ja, lekker. Mama Zoep. Mama en dan ZZOOP. Heb je dan een lekker kort nummertje voor ons?
Zullen we black and white doen? Zullen we de black and white doen? Ja, als jullie heel even... Dat ik wel mijn tekst erbij zou mogen. Haal je tekst, hè? Pak snel je tekst. Oh, tekstboek erbij. Wie schrijft nou de tekst? Doet zij dat zelf? Zij of wij samen een beetje. Dus een beetje kijken hoe het loopt. En, Klinkt lekker hoor. Dankjewel. Ja man, lekker spelen. Hier gaat het om. Noorderwind Live met Black and White. Mama Zoop. Ik hou er wel van. Lekkere, pittige rockmuziek van Mama Zoop. Waar zijn jullie te vinden op internet? Facebook of sites? Overal? Overal. Zolang je Mama Zoop goed spelt, dan kan je ons overal vinden. Mama, M-A-M-A en dan twakjes Z en dan O-O-P. Zeker. Oké. Helemaal goed. Komen jullie weer? Zeker, graag. Heel graag. Ja, tot de volgende keer? Absoluut graag. Dankjewel! Mama Zoop, bye! En dit weer de eerste woord van Noorderwind Live. Straks verder! Als het ook klaar is bij het werk. Als de ben van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de nijs van de dij. Werd het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De beste ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer-Monson. Wijstra op wij. Bij IKEA krijg je tot en met 24 september 10% korting op alle zitbanken. Dus op alle 2-zitsbanken, 3-zitsbanken, modulaire banken, hoekbanken, leren banken, loungebanken, hangbanken en knuffelbanken. Kom dus snel naar de winkel of bestel op ikea.nl. Marktplaats heeft een heel breed autoaanbod. Handig als je toe bent aan verandering. Zoals Jelle, die in een drukke bus besloot dat hij liever in een vuurrode sportauto naar zijn werk wil. Die vond hij nog voor de volgende halte op Marktplaats. En nu gaat hij die bus lachend voorbij. Dus hoe je ook wilt rijden, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Lekker hè, dat geluid van een draaiende cirkelzaag. En het mooie is dat je er zelf nu ook een kunt kopen. Want morgen verlaagt Formido alle prijzen. Kom morgen naar Formido en sla je slag. Met 25% korting op bijna alles. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Formido, leuk om je verder te helpen. Verkoop je auto op Marktplaats. Want daar zijn iedere maand ruim 2,7 miljoen potentiële autokopers. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. De Julio Iglesias Top 100.
Op 23 september aanstaande viert Julio Iglesias zijn 75ste verjaardag. Ter ere daarvan is er een schitterende 5-cd-box uitgebracht met zijn 100 grootste hits. De Julio 100. Nu verkrijgbaar bij bol.com, Boekenvoordeel en Mediamarkt. Artikel 2.1, lid 1. Degene die een inrichting drijft en weet... Dit is Pim van Adrichem, oprichter van Moeskas BV. ...werking zijn dan wel het al dan niet tijdelijk... Pim probeert erachter te komen of zijn bedrijf energiebesparende maatregelen moet nemen. ...worden voorkomen of beperkt door... Dat kan makkelijker, Pim. Oh? Doe in 1 minuut de Essent energiewetcheck op essent.nl/zakelijk. Energie besparen wordt steeds makkelijker. Door nieuwe wetgeving rondom brandstofverbruik en emissie zijn veel nieuwe auto's duurder geworden. En dan denk je natuurlijk, ah nee hè, had ik nou maar net wat eerder die Opel gekocht. Waarom wacht ik daar toch altijd zo lang mee? Maar je bent niet te laat. Je bent precies op tijd. Want je bespaart nu tot wel €4.000 op een groot aantal nieuwe Opel-modellen. Uit voorraad leverbaar, dus nog met lagere BPM-belasting. De keuze is ruim, maar wacht er niet te lang mee. Want op is op. Bekijk het actuele aanbod en de voorwaarden op opel.nl. Sterk staaltje Opel. De Friese Opel-dealers Citon, Dynam of Engelsman Winia staan van jou klaar. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Gert Kluk met het NOS Journaal. De ouders die begin dit jaar hun baby hadden ontvoerd... hebben een celstraf gekregen van 12 maanden, waarvan 4 voorwaardelijk. Het Openbaar Ministerie had 18 maanden geëist. De baby Hanna was uit huis geplaatst. De 2 ouders ontvoerden haar in februari bij de pleegmoeder vandaan. Daarna werd groot alarm geslagen en werd een Amber Alert gestuurd. Het kind en de ouders werden dezelfde dag nog teruggevonden... in een huisje op een vakantiepark in Duitsland. De ouders worden ook nog verdacht van mishandeling... De baby was uit huis geplaatst nadat ze met ernstige verwondingen in het ziekenhuis was opgenomen. De Duitse autoriteiten hebben de noodtoestand uitgeroepen voor een natuurgebied bij Meppen, net over de grens bij Emmen. Daar ontstond begin deze maand brand bij militaire oefening. Het lukt de Duitse brandweer maar niet om het vuur te bedwingen. Intussen staat een natuurgebied van 8 vierkante kilometer in brand. De Duitse autoriteiten sluiten niet uit dat vanwege de brand de bewoners van enkele dorpen moeten vertrekken. Het blussen verloopt moeizaam omdat een groot deel van het gebied uit turf bestaat dat erg brandbaar is. Daarnaast kan een veenbrand ook onder de grond nog doorsmeulen. In Breda is een zwembad ontruimd vanwege een zwavelzuurlek. Het lek ontstond volgens Omroep Brabant rond het middaguur in een machinekamer van zwembad Sonsbeek. Er waren tientallen mensen aan het zwemmen, maar niemand raakte gewond. Een deel van het zwavelzuur is mogelijk in het riool beland. Het lek werd binnen een half uur gedicht. De deels ingestorte parkeergarage in Wormerveer blijft nog zeker tot maandag dicht. Volgens de gemeente Zaanstad is die tijd nodig om zeker te weten dat het complex weer veilig is. Dinsdag stortte een vloer deels in doordat een stalen ligger het begaf. De supermarkt onder de parkeergarage blijft ook gesloten. Het weer, buiige regen trekt van west naar oost met kans op zware windstoten, vooral in het noordwesten. Later vanuit het westen droog en af en toe zon. Middagtemperatuur vanmiddag vooral in het noorden nog buien. Mogelijk met onweer 15 tot 17 graden vanmiddag. Dit was het NOS Journaal. Asus, 2 uur van Noorderwind Live. Het is verreden mee onder oren. Mijn optreden van Friersk. Jawel. Hele mooie Ierse klanken, maar dan nog iets breder muzikaal uitlijn. Nou ja, ik hoop dat ik het nog wel spannend genoeg maak. Dit alles nog vallen mee. Asus in Noorderwind Live. Beleef de snelste teamsport ter wereld. IJshockey in de Tialf Arena. Een spetterend en sportief uitje met je vrienden, familie of kinderen. Op zaterdag 22 september strijden de Unis Flyers tegen Heijs-Hockey Den Haag om de Ron Bertelingschaal. De wedstrijd begint om 8 uur. Toegangskaarten kun je bestellen via unisflyers.nl. Kruidvat trekt niet alleen de prijzen glad. Nu alle L'Oréal Revita Lift of Age Perfect gezichtsverzorging. Tweede artikel voor maar 99 cent. Dus hup dames naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Een bijzondere vakantie beleven? Duik samen in het zwemparadijs en doe de spannendste activiteiten. Ontdek Village Nature Paris, een unieke Centerparks-beleving vlakbij het Disneyland Parijs en de Eiffeltoren. Boek nu op centerparks.nl. Centerparks, echt even samen.
Wauw, Kruidvat is uitgeroepen tot beste online drogist van Nederland. Natuurlijk kun je leven zonder smartphone. Hoi schat. Hé, waar zat je nou? En kun je rijden zonder al die intelligente technologieën van Nissan. Kijk uit! Maar voor de prijs hoef je het nu helemaal niet meer te laten. Want je krijgt nu tot €5500 voorraadvoordeel op een Nissan Qashqai. Ga langs bij jouw Nissan-dealer tijdens de Make the Move actieweken. Ook intelligent? Een Nissan Qashqai vanaf €399 per maand met Nissan Private Lease. Meer info op nissan.nl. Tarief op basis van 24 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Waar de wereld echt niet zonder kan, is de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. Hoef je niet te tanken dan? Nee, de Nissan Leaf. Nu met een laadpas ter waarde van €1000 en slechts 4% bijtelling. Meer info op nissan.nl. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oordeel van het muzikale dwarsplein van Friesland, Noorderwind Live. Daar we straks optreden krijgen onder andere van Friers. Zullen we nog even soundchecken. Dwayne Forrest, hij komt uit Canada. Hij zal een keer eerder hier te gast wezen. Hij zal nog optreden. En we hebben nog een Amerikaanse band hier in de studio. Maar we doen nog volle meer. We hebben nog optekenen onderwoorden voor de poppenronde. De borgmeester Harms, maar squal in de Gediek, had nog wat leuks. Dus daar zullen we nog even op praten. En het Greithoeken Festival komt er echt weer aan. En daar zullen we nog even op praten. Dit alles en nog volle meer. In ieder geval in de komende 2 uren. Lekker feestje hier. Maar goed, er moet wat kabels en alles onderkomen knopen worden. Dus dat komt al even goed. Draaien wij eerst even de plaat van... Oh, niets is beter dan met jou de kou trotseren. Er zijn mensen die naar warme landen emigreren. Maar we hebben geen geld in onze koude handen. Dus we gaan maar naar je ouders in zoute landen. In zoute landen. En dan zitten we hier in het oude standhuis. Wat je vertelt houdt me nuchter en warm. Over mijn hoofd zie ik de grijze wolken. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele standhuis. Maakt het me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de drank van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Niets is mooier dan met jou het land doorkruisen. Op mistroostige plekken je bij moeten hebben. En te zien dat het goed is, te zien dat we bruisen. En met vodka en met blokking tussen reddingsbanden. En dan zitten we hier in het oude standhuis. Wat je vertelt houdt me nuchter en warm. Boven mijn hoofd zie ik de grijze wolk. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele standhuis. Maakt het me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de drank van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent.
vertelt, houdt me nuchter en warm. Boven mijn hoofd zie ik de grijze wolk. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Ik ben blij dat je hier bent. Wij zitten hier in het gammele strandhuis. Maakte me toch al nooit uit waar we waren. We verzuipen onszelf in de drank van je vader. Ik ben blij dat je hier bent, blij dat je hier bent. In zoute landen. In zoute landen. In zoute landen. Ja, oké. De mond, er komt straks nog wel... En dat weer Bluff en Zoute Landen. Ja, oh, praat maar terug, Chris. Ja, nee, dat is wel leuk, dames en heren. Dit is een live programma. En ik vreeg, ik ben je er klaar voor? Of draai nog een clip? Ja, het maakt altijd even goed. Maar Chris Kalsbeek had zijn Friersk bij nou. Dat vind ik hartstikke leuk. Maar ja, dit is nog weer live. En dan wil je als meisje nou, met je fjouwen in een soort hoge drukpan jagen. Hoe is het? Ja, goed. Ja? Ja, dat is Josje, jongen. Voor mij klonk het wel lekker. Ja, nee, fantastisch. Wie is het? Heb je nog even een moment nodig of kunt zijn? Dan even een momentje. We moeten nog even wat microfoons even goed stellen. Nou, dat doen we. Zo hebben we erom. Ja, goed zo. Nee, maar dat is lekker. We doen nog even een clip. Dat komt ook even goed. Dan kunnen we nog even alles op een ritje zetten. Zo werkt het gewoon. De kabels, het moet altijd even goed zetten worden. Nou, er wordt even de clip opzocht. Kunnen wij mooi nog even soundchecken met de clip. Even zien welke hebben we klitters in. Niall Horan en On The Loose. Out of her mind and wraps herself around the truth. She'll jump on that flight and meet you that night and make you tear up the room. Yeah, she loves when everybody's watching. She knows the way her body moves. She loves the way they all crawl back when she said that she loves nobody else but you. She's on the loose. Niall Horan. Ja, prachtig mooi. On The Loose. We zijn nog helemaal aan het soundchecken hier. We kunnen alleen meenemen. Dwayne Forrest, hij komt uit Canada. We feel sun rays, remember some days and we share a beer but I don't get no satisfaction.
Sounds nice, man. The sun don't. You happy with it? Yeah, it's cool. Good to have you on the show again. Nice to see you, brother. Hey, man, if you play, just play your first song. Oh, we started now. Yeah, well, let's do it. Yeah, no. And then I go to your colleagues, but Okay. I don't know. I saw you playing, and I really like it. What's going to be the first song? We're going to talk later, okay? Okay. First song's gonna be "Streets of Berlin." I just came from Berlin. Yeah, I heard. Yeah, you had a good trip. Oh, it was wicked. Yeah. Was it on plane or with car? Not on bike, I hope. I flew a long flight over, a red-eye flight to Berlin, and I took a long bus ride here, Flixbus. So happy to have you here. Okay, just play your song, man. Dwayne Forrest, ladies and gentlemen. We walk to where we don't know. We just walk and we go with the flow like the river low. We rock and we roll like the Rolling Stones. But I don't get no satisfaction. We take the day, taking some rays, and we share a beer. And oh, how the drips we sip just showed me this day could get no better. We walk to where we don't know, but we will find our way home. Doo-doo-doo, find our way home. Once again, ooh, I harvest too soon once again. All I grew is ruined. But once again, oh, my heart is beating once again. Oh, I've got those feelings. We go to God and she helps me make a card from my mom, from stamps that we just bought. And then I had the craziest thought, maybe she could get a visa and move over Canada. Ooh, but let me not get ahead of myself. We walk to where we don't know, to where we don't know, no, to where we don't know, but we'll find our way home is where the heart is. On a mountain or on the streets of Berlin. Home is where the heart is. On a mountain or on the streets of Berlin. Find our way home. Thank you. That's impressive. You thought you were sound checking, and then suddenly you have to play your song. Suddenly, This is a weird show. that's all right. Sometimes you have to be ready, right? Hey, you're back in Europe. Yeah, back in Europe for a long tour. For a long time. I'll be here till December. Okay. Yeah. So I'm playing some shows here in Holland, and then I'll be heading over to Paris for a while. Oh. Italy. Yeah, yeah. It's gonna be good. I'm happy. For how many times did you work before in Europe? We had you Yes, a year ago. We had Yeah. I've been here. This might be my 5th time, which is nice because I never thought I'd ever come when I was a boy. So. But in the meantime, you build up your own audience in cities like Berlin and Paris and Holland. Yeah. I've been working and playing shows and making friends and slowly building. Yeah. But you're always on tour. Did you ever go back to Canada? Yes. I go back every year. I go in December. No, not in. Yeah, in December I will be
in South America, not Canada. Okay. I try to avoid Toronto in the winter. It's very, very cold. Depressing or not? Depressing and cold. Well, leave Holland in time then. No. It's gonna be dark here too. Oh, okay. Go to Paris. Okay. Sounds good. What are your plans as a musician for the coming year? Yeah, so the song I just played you is beautiful. Thank you. It's from a new record. So these songs, many people haven't heard them. I have a double album coming out. So the first part's happening in February. Okay. And then the second one in the summer. Okay, both in 2019. Yes, 2019. Next year. Next year, yeah. So right now I'm just trying to play, get some promotion for the album. Have fun in Berlin, have fun in Paris. Oh, yeah. Yes. I'm really excited. Oh, great, man. Good to have you back again. We're going to talk later and then you can play more songs. We beginnen eerst naar Friersk. Kom ik even nu bij Chris Kalsbeek. Chris, stel even de band voor als het worst. Ja, heel graag, maar veel plezier. Ja. Geert Velstra op hobo en mondharmonica. Ja. Vrouwtje op cello. En Germ op percussie. Ben je al je tevreden, jongens? Want je komt hier weer in de achtbaan te lonen, maar volgens mij komt het wel goed, hè? Ja, fantastisch. Het is zo leuk je te wezen. En we hebben schrik even het naar een zanger, een stem, een gitaar. Hoe mooi is dat? Hè? Fantastisch. Ja, fantastisch. En hoe mooi kan muziek wezen in dit geval bij hem? Tietje Flynn had Jim de cd uitgebracht, Friersk. Ja, Friersk is in maart uitkwam. Ja. En wat is het verhaal van die plaat? Het verhaal van die plaat is dat het een Friersk is ontstaan uit het Iersk en het Friesk. Of het Iers en het Fries. Ja, precies. Daar hebben we Fries van maken. Ja. En de bedoeling weer om Keltische muziek te maken met echte mooie Friese teksten. En ik vind dat we daar heel goed in slagen binnen. En ik denk dat het wel het bijzondere van Friesk is dat het binnen wel Keltische melodieën. En dan neigt het heel snel naar het Keltische idioom, met doedelzak en met fluiten. En daar hebben we heel bewust net voor gekozen. Hè, met cello, percussie en hobo. En daardoor ontstaat een hele aparte geluid. En dat laten we straks, of laten we graag jaren straks. Ja, daar nodig je me uit, omdat Loet jij het lid. Het is een mooie cd, dames en heren. Dat kijk je me bij deze bevestigen. Fjouwe sterren in de louter. Ja. Jacob Huisman weer zeer enthousiast. Ja, die weer zeer enthousiast. En hoe heet hij van het Fries Diablad, Geert? Walingen. Ja, Ruud hier een hele mooie recensie. Dus ik ben heel wies maar. Ja. Spelen hier het dak eronder en jou ook, man. Ik jou ster, maar dan maak me eerst nog wat verdwaan. Maar eerst nog even spelen. Zei dat. Wat is de eerste nummer wat je doen gaan? Pilger. Live in Noordwien, Friersk. Oké, klaar? Moest reizen de waai om te verstaan waarom de wienen wil je en werd vertelsels gaan. Dieren hebben dieren en dit begrip maast haar. Verhoor is net wat west had, maar enkeld weer uit haar. Er is een waai naar juwelen, er is een waai naar een schat. En een andere waai wie dinkelt naar alles wat men waalt. Je in het wordt witter, wat het weer is voor ons. De waai van ene herde, of de waai van Nijdijzelf. Siste dan het feeling, alles was toen nog stensaist. Siste dan het feeling, dijzelf.
ons hart is een pilger, als zien wil het verstaan. Waarom de wienen wil je en dat vertelt ons geen. Pilger, wie moest reis je, trok zinneskin en mist. Want pilger, het is een mijn om te begrijpen waar ons best. Pilger, het is een heel lang een te begrijpen waar ons best. Pilger, het is een heel lang een te begrijpen waar ons best. Heerlijk, wat een mooie muziek. Friesland meets Ierland. Hoort het er maar even op. Fries, straks nog een paar nummers. En zal ik nog even praten over die cd die het is. En die terjochte voor jou sterren kreeg. Ik het er maar samen uitdrukken. Ik sta weer bij Dwayne Forrest. Hey. Dwayne, a double album? Why? Why? Yeah. Because more you had too much songs? Not too many songs. Yeah, too much to say. You don't want to choose? I don't want to choose. Exactly. How'd you read my mind? A little bit. Are you doing all by yourself? Or do you have a label and management and things like that? Or is it your own business? No, I have a management and a team. I'm not signed to a label, but I have like a booking agent, manager, this type of thing, Yeah. It's crowdy business, Yeah, it's like crowdy business. What's the song you want to play now? I'm going to play something called The Bluffs. Right. Dwayne Forrest. The sky folds and the sun don't cover us in the middle, and I cast hopes like pebbles from the bluffs out in Scarborough. You said everything in reverse. You put everything in reverse. You put everything in reverse. You put it all out for vultures. Didn't I lay you in the pretty field under the sun in our meadow? And didn't I give you flower petals I picked for us in the meadow? You say everything
in reverse. You put everything in reverse now. You put everything in reverse. You put it all in reverse. You put it all out for vultures. You put everything. You put everything out for vultures. You put everything out for vultures. You threw everything from the bluffs. Thank you. Man, you bring the summer back. Thank you, thank you. Hij brengt een beetje december waarom je deze uitsturen. One more song, later on to go for you after the break. En dan praat ik nog in Pitfall. Heb ik nog Fries, Gieren en Amerikaan en nog volle meer. Gaalder zal nog optreden. Maar eerst, het nice. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe basgitaar, piano of producer gear. We support your stage. Bax Music. Volgende week collecteert Handicap NL. De nieuwe naam van Fonds Verstandelijk Gehandicapten en Revalidatiefonds. Handicap NL. Iedereen eerlijke kansen. Geef aan de collectant of sms handicap naar 4333 en doneer €3. Bax Music vind je in Goes, Rotterdam, Amsterdam en Antwerpen. Bax Music. Specsavers Audiciëns heeft iets nieuws. Bijna onzichtbare hoortoestellen. Deze ultrakleine hoortoestellen zijn volledig in het oor verborgen. Bijna onzichtbaar dus. En ook voor deze hoortoestellen geldt onze actie 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Kom dus snel naar Specsavers en test de nieuwe hoortoestellen gratis en vrijblijvend. Meer informatie op specsavers.nl/onzichtbaar. Tot en met 30 september zijn het de allerlaatste last-minute deals bij Renault. Profiteer van de laatste voorraadmodellen zonder prijsverhoging te betalen. En ontvang daarbovenop tot wel €3000 voordeel. Bekijk jouw last-minute deal en de voorwaarden op Renault.nl. De nieuwe bijna onzichtbare hoortoestellen van Specsavers. Nu ook zonder bijbetaling. Gezond met Kruidvat. Last van overtollig oorsmeer? Wij helpen je. Gebruik Otalgan oorspray voor een goede reiniging van het oor. Nu met 20% korting. Kruidvat, steeds verrassend, altijd. Medisch hulpmiddel is voorgebruik de gebruiksaanwijzing. Leden van de Staten-Generaal. Wie en ligt nog harder te horen. Dat vind ik privé wat wij hebben. Rot zelf lekker op. De dividendbelasting wordt afgeschaft. U hoort hier niet thuis. De publieke sector staat in de fik. Wegwezen. Het is toch erg ook hoor, de wereld. Het Nijsforum. Dat ligt het nergens op. Snijn in Bureau de Vries. Maar dat is mijn mening. Wauw, Kruidvat is uitgeroepen tot beste online drogist van Nederland. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Gezellig en drok. De komende oren is in ieder geval de verwachting maar nog een soort gasten hier. Leuke evenementen en natuurlijk live muzikanten te jaren in Noorderwien Live. Maar eerst het nice bij Tiet Science. Dat jij van de media slim ongeluk was die in Kolmersweg. Een auto en een fietser kwamen op de Quattrolone met elkaar in botsing. Hoe het maar de slachtoffers is nog net bekend. De politie onderzoekt het nog goed het ongeluk gebeuren kon. De centrumcrossings Rusterveen gaat deze winter voor het eerst in 22 jaar mogelijk net terug. De organisatie kan van begin tot net een geschikte datum vinden. En het is ook dreig om topfietsers naar Rusterveen te helpen. Die zitten om die tijd in de meeste tijd in Spanje. Na een week wordt de knoop definitief teruggehakt, zei het organisatiecomité. De centrumcross van Rusterveen hier in het verliezen winners met grote namen, Likos Adrie van der Poel, Richard Groenendaal en Lars Boom.
Hield iets meer organisaties besluiten om vanwege de minderwaarsverwachting de activiteiten te schrossen. Juster werd bekend dat Summertime en Harlingen ongeschut aflast worden. En van de morgen had de organisatie van de Midnight Walk in Ljouwert besloten om die happening echt maar oergeen te litten. De meesten niet mooi dwarszoenen hadden ervan betellen, maar ze krijgen haar yield net weerom. En daar is een goede reden voor, zei voorzitter Kees Akkerman. Het yield is bestemd voor 12 goede doelen. Zit bij ons op de site. Alle goede doelen die binnen in Ljouwert en omstreken. Ja, daar is van bestemd. En het wisten alle mensen die morgen die weten dat ik. Er zijn nog meer organisaties die haar evenement in het Wettervallen sjuggen. Joen zal bijgelijks in januari de première wijzen van het theaterspektakel Mijn Schip. Maar ook die voorstelling gaat net terug. Nou, de laatste wapenjochten dwalt Annette Koopmans van de organisatie het net aan. De meesten zitten aan de wetterkant en het gaat al hier scootjes op het wetter. Nou ja, mij boten op het wetter, met onwaar, dat is wel duidelijk. De voorstelling van Joen is verschoot naar komende Tuesday. De organisatie van de Agrarische Dagen in Frencher had het programma ook aanpast. Gewoon het programma onderdeel die het boeten wijzen zoenen binnen door. Het is het Wereld Alzheimerdag. Alzheimer is een ziekte die net alleen nog oude mensen treft. Bij het Alzheimer Centrum van de VU in Amsterdam had het vermoeden dat heel iets meer jonge mensen te krijgen hebben maar de ziekte. Zei onderzoeker Philip Scheltens. We hebben wel sterk de indruk dat het stijgende is. Wij zelf in Amsterdam zijn een centrum wat al jaren zich specialiseert in het zien van mensen op jonge leeftijd. En ik zie elk jaar toch meer patiënten die ons op willen zoeken. En bij meer patiënten stellen we ook die diagnose. Dus ik denk wel dat het zo is, maar harde cijfers ontbreken. Vliednier verstoor uw collega Dirk Baron, hij hier Alzheimer. Zijn familie had daarna yield inzamelen en dat is doneerd aan het Alzheimer Centrum om onderzoek te doen naar hoe de ziekte ontstaat. Van het waar, het is jestig, maar een beroene loft en buien, maar kans op tongen en zwieren wind zitten. Het is een graad als jongetje. Morgen heb ik buien, dan zit er een stevige westenwind en dan wordt het 16 graden, snijden, ek betiden, Rijn en 15 graden. Sneeuw of zon, bij Kras snappen we dat het om de beleving gaat. Met bestemmingen in meer dan 100 landen zorgen we dat u altijd met de mooiste ervaringen thuiskomt. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. 10 jaar Sani Direct. Al 10 jaar badkamers en los sanitair. 10 jaar de beste merken. En al 10 jaar uw sanitair specialist. En dat vieren we. Kom naar ons jubileumfestival. Voor 40% korting op complete badkamers. En een gratis wc. Sani Direct. Al 10 jaar, direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Zin in een cruise langs de Canarische eilanden? Dat kan al vanaf €649 per persoon. Ontdek nu ons aanbod op kras.nl. Kruidvat trekt niet alleen de prijzen glad. Nu alle L'Oréal Revita Lift of Age Perfect gezichtsverzorging. Tweede artikel voor maar 99 cent. Dus hup dames naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Leden van de Staten-Generaal. Wie en ligt nog harder dan horen. Dat vind ik privé wat wij hebben. Rot zelf lekker op. De dividendbelasting wordt afgeschaft. U hoort hier niet thuis. De publieke sector staat in de fik. Wegwezen. Het is toch erg ook hoor, de wereld. Het Nijsforum. Dat ligt het nergens op. Snijn in Bureau de Vries. Maar dat is mijn mening. Wauw, Kruidvat is uitgeroepen tot beste online drogist van Nederland. B bij Bergman Clinics is het nieuwe label voor cosmetische chirurgie, injectables en huidtherapie. Met klinieken door heel Nederland. Be youthful. Be beautiful. Be you. B bij Bergman Clinics. Kijk op bclinics.nl. Door nieuwe wetgeving rondom brandstofverbruik en emissie zijn veel nieuwe auto's duurder geworden. En dan denk je natuurlijk, ah nee hè, had ik nou maar net wat eerder die Opel gekocht. Waarom wacht ik daar toch altijd zo lang mee? Maar je bent niet te laat. Je bent precies op tijd. Want je bespaart nu tot wel €4.000 op een groot aantal nieuwe Opel-modellen. Uit voorraad leverbaar, dus nog met lagere BPM-belasting. De keuze is ruim, maar wacht er niet te lang mee. Want op is op. Bekijk het actuele aanbod en de voorwaarden op opel.nl. Sterk staaltje Opel. De Frieske Opel-dealers, Engelsma en Winia, Citon of Dynam, staan van jou klaar. Omroep Friesland, morgen weer live, bij Willem de Vries.
Noorderwien, wij gaan lekker terug met Noorderwien Live, muzikale dwarsplein van Friesland. Straks met al die internationale gasten direct maar Fries wel. Ik nog spelen, wat dat omlang Blue lekker hingen. Hebben we nog een paar leuke evenementen die er komen. Dus wat dat ombelangrijk een heel soort gezelligheid, drukte en informatie ik nog in deze aflevering van Noorderwien Live. Maar eerst deze plaat. Ah ja, Jaja mag eigenlijk officieel zeggen. Nou, bij deze. Hello papi, mais qu'est pas ça? J'entends des bails atroces sur moi. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré. Ouais. Mais comment ça? Le monde est type. Tu croyais quoi? Qu'on se verrait plus jamais. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Tu penses à moi, j'pense à faire de l'argent. J'suis pas ta daronne, j'te fais pas la morale. Tu parles sur moi, y'a air. Crash encore, y'a air. Tu voulais m'avoir, tu savais pas comment faire. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Dans son Nakamura, je l'ai couché. Le jour où on se croise, faut pas tout faire. Tu jouais le grand frère pour me salir. Tu cherches des problèmes sans faire exprès. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu t'aides ça, d'après toi. En katana, baby, tu t'aides ça. En katana, baby. En katana, baby, tu t'aides ça. En katana, baby. Oh, dja dja. Oh, dja dja. Oh, dja dja. Ja, daar ben we wel. Ja, we zitten ondertussen even druk naar een Amerikaanse band hier rond soundchecken weer. Goed, het is Noorderwien Live, een live programma met live muziek. En zijn die dingen op de Vrede Miggy. En ik ben blij dat Fries hier nog altijd is. Ik ga even naar hetzelfde is. Weet je hoe hard wordt de loot of net? Nou ja, ik moet denken om je oren. Ja, dat moet gewoon. Nee, ik zeg nee. Sorry, dat is... Nee. Ja. Je had het gelijk. Ja, en ik heb heel veel leerlingen die hebben even zo net iets te vol. En dan hebben ze zo'n vloedtoon. En dat bloed, dat gaat net mooi. Ja, ik weet er alles van. 30 jaar Slayer. Nou ja, dus... nou ja, maar Dan piepert alles. Ik moet nog even. Ja, wat een prachtig instrument trouwens. Ja, is dit jouw verste, het cello? Het is voor mij gebouwd en mijn strijkstok is van mijn baken. Okay. En die is geboren in de Lemmer. Oh. En die heet Klaas de Rook, van de Roken-familie. En dit is zijn strijkstok. Een bijzonder verhaal. Ja. Nee, vind ik leuk. Dus all in the family. Want je komt dus uit een muzikale familie, hè? Ja, ik ben de 3e generatie en mijn kinderen zijn de 4e. Okay. Fantastisch. Ja. Geen piepton thuis. Nou, liever niet. Nee. We willen het allemaal even zo houden. Ja, dat willen we graag zo houden. Maar wel hele mooie muziek, hoor, daar niet van. Ik vind het heel leuk, maar dus ik loop dan even weg. Hoe je net de verdediging daarvoor. Iedereen had zijn smaak en iedereen had zijn eren. Ik had ze vernield, heel. Ik lust er nog wel eens wat. Ik heb wel eens broeken. Ik ben toch doof, zo werkt dat nog. Goed jongens, even die CD. Hoe lang ben je ermee bezig geweest? Is dat een heel groot studioproject geweest of juist net? Ja, dat is wel echt van... Ja, ik denk dat we er een uur of een jaar mee bezig geweest binnen. En, maar wist, hij is bij me thuis opnam. Dus uiteindelijk heeft alle tiert.
En daar kerst ik heel vaak weer opnieuw inspelen. En, belangrijk, geen tijdsdruk. Nee, geen tijdsdruk is heel erg perfect. En we hebben bijvoorbeeld ik die en dat ik kon hun vragen van speel je een partij, speel je het hele stuk. En dan achteraan dan kerst er stukjes uitknippen of tafvoegen of wat dan ook. Alles met je fjouweren of net? Nee, we hebben alles. Ik heb eerst eigenlijk alle basisdingen opname. Ja. En toen hier ik op een gegeven moment iets af van. Ik hield net een vast omlijnd idee van de muziek. Behalve dat ik hoorde dat het wel Keltisch was, maar net maar het hele Keltisch idioom. Ja. En op een gegeven moment hier ik iets. Toen kwam ik in de kunde maar Geert en de hoboïst. En toen ik iets. Ik wil die hobo die wil ik erbij hebben. Want die niert ik wel wat naar de Alien Pipes uit Ierland. Maar het heeft toch volle meer mogelijkheden. En is denk ik voor luid wat makkelijker in gehoor. Nou, toen kwam op een gegeven moment, toen ik iets, als de cello heeft, dan zit, of de hobo, zit ik al snel te denken aan de cello. En op een gegeven moment moest ik wat kniepen en wat knarsen en wat piepje. En toen dacht ik van, daar moeten we een germ voor hebben. Ja, maar het mooie hoe is dat, eigenlijk is het geerstal van zo'n groep en het idee daarachter is een compositie op hemzelf. Ja, het is eigenlijk een schilderij. Ziek is het meest karakters, instrumenten bij elkaar en dan begint het proces eigenlijk dus pas. Ja, en het leuke weer dat we met elkaar er een klik hier en dat we zijn van want het weer net de opzet maar die cd, maar we hier een klik maken van en we hebben op miljoenen maar een fles wien hebben op rond de tafel zitten, maar meerdere flessen wien. Ja. En toen hebben we toen haast van zo met elkaar een band beginnen en daar staan we dan. Ik ben hartstikke blij dat je hem er binnen. Maar ik nog moelharp, hoe heet het noemen wat je hem dan gaan? Hoe heet het jongens? Mamelon. Mamelon, live in Noorderwind, Friersk. Yes. From the land that we know, far from this sprawl of concrete that keeps clawing its way, about 1,000 miles a day. Zocht nog een laatste keer, dit en vergeet het nooit meer. Dit is net missen, een puinbel, dat is alles gist. Mij, roeike mij, sumielslier. Houd mij vast, rest bij mij, lees je nest mij bleuno. Bleuno. En mevrouw leert voor elk, het winkeltje onder de schelk. Wat schoks voor de hedens, voor waanzin en vredens en lust. Dat is er akelig van bewust. Mamelon, hoed je mij, roeike mij, suimine sliep. Houd mij vast, rest bij mij, lees je nest met bleuno. Mij, roeike mij.
Fantastisch. Straks, dat is er nog een nummer. Dit weer heel mooi van Friesk dus. Ik zal even datums nemen, want 2 keer Amsterdam zal hij nog spelen. De man naast me, Dwayne Forrest, we hebben hem super alleen weer. Maar of het toe Friesland gaat, dan heb ik het hier. Scooters in Ljouwert zal hij spelen. En dan snijden de 30ste in de brink in Bakkerveen. Dwayne Forrest. You're gonna play, but Amsterdam too. Yes. Always fun, man. Always fun, man. What's the song you're gonna play now? Oceans. Okay. Dwayne Forrest. Life's like an ocean, it's wide and it's open. Possibilities floating around in the sea, ebony. The waves of every day, sometimes they bring me pain, sometimes they bring you something really sweet. If you chill, it takes away all your guilt, all your shame. Mysteries hidden on the trees. Take a seat, write about what you see, maybe photography. Use a paintbrush, relive the scene. Take pictures of the birds, the bees, and follow them to the beach. Feel the sand in between your pretty toes, feel the heat. Feel the cold of the sea. Feel the colors, the blues, the greens. If you chill, they'll take away all of your shame. Down by the beach. Down by the beach. Down by the beach. Down by the beach. Mysteries. Ooh, down by the beach. Under the sea. Under the sea. Lose control. Lose control. If you don't, you'll never know what's waiting for you below. Oh, down by the beach. Oh, down by the beach. Feel the sand in between. Feel the cold of the sea. Feel the possibility. Da, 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 da. Down by the beach. The beach. Thanks. Man, you make me happy with this kind of music. Thank you, man. Thank you. Dwayne Forrest wil te volgen op internet en alles mogelijk. A double album in 2019. Yeah. And you're going to play in Amsterdam for 2 times. But I'm going to tell the people how you play in Leeuwarden. Nijveke Tiesje, dat is Scooters. En de snijs erop in de brink in Bakkerveen. Kijk, fantastische mooie versjes. One small question. Last time you were here, you were with a rapper. That's right. Are you still playing with him, performing with him? So he's in Toronto, but he's going to be coming to Europe in November. But most of the gigs you do is just solo, singer-songwriter? Solo-songwriter, but I'm also bringing my band from Toronto soon. So we're going to come see you again if you let us, okay? You got a deal. Okay, well. Otherwise, I will kill you. Thank you, brother. Thank you. Dwayne Forrest, nogmaals. Bakkerveen, Eliot. Ja, applaus. Ja, dames en heren. Ja. Ik ben in Lieds gezelschap hier in een prachtig mooie studio. Mijn machtig mooie muzikanten. Straks nog een stel Amerikaanse rockchicks hier. Gaalder. Ken je dat toch? Ja, zeker. Ja, hartstikke leuk. Ja. It's a small world. En we hebben nog een man met een bijzonder verhaal. En die had ik weer een vestje bij. En we hebben wat evenementen. Mooi jongens. Welke gamers lessen doen? De Zwalker. Dus altijd mooi. Ja, de Zwalk is machtig. Ja. Even zien, het is nog vreed en dit wordt weer help Snijtemorgen. Ja. En dan kunnen we nog correct in beide gevallen reclame met je voor het concert van Snijtemiggie. Snijtemiggie, jou en Leuns. En voor de Nederlandse harkers Leons. Vlak bij Lauwert. Ja. Op het dik naar je balzet. En protowerk van de CD neem ik hoor? Ja, protowerk. Er binnen heel veel programmamakers die zijn nou bezig met het maatje van hun programma voor. Tot en met januari zit wel vol. Ja. Maar we zijn nou bezig met tot en met de zomervakantie en daarna. En want dat begint nou te komen. Ja. Mooi man. Ja, fantastisch. Live in Noorwien. Friersk. Oké. Yes. Nu ik haast ten ei ben, maar is het wel witte. Ook naar
bij die taal. Nog een laatste keer. Nog een keer bij u's hutstee zitten. Ik krijg de geld net meer uit mijn vergelief. Maar de zee is diep en ik kan het zwemmen. En om te vliegen ben ik te vrij. Hoe een oud visje mij maar nemen. Is dat bij die ben ik te plak. Ik wil net langer onjertien stinken. Mijn jonge bliedens zal lang verlien. Nee, hoe ik hoors als bij die wezen. Maar ik joeg mij iedere keer bij oren wel. Kavole schoen, nee, kom mij binnen. Het gas weer om mij, hartstikke grien. Vaak zult bij die, schild mijn rest voor fine. Op een stilsteen, onder een kade stien. In die witte wurms kan men lezen in marmerhout, zwart als de hel. Nee, hoe ik was als bij die wezen, maar ik joeg mij iedere keer bij oren tel. Je denkt best nooit, ik ga je te volle noemen. Ik dronken zwolken zonder rest. Oh, maar nou is het, mijn tijd is komen. Stap je mij daar, het is voor het allerlaatst. Yes! Wauw, Friers. Jouw prachtige muzikanten. En zo mooi, want dan echt gewoon heel prolol in hebben. Dat gaat het uiteindelijk ook, hè? Jazeker. Kom je mis weg? Je wees. Ja, mooi. Goed zo. Lions, dames en heren. Of komende snijden Mickey of van een Mickey. Om de verhellingsjorgen op televisie. Dank. En de CD is wel te krijgen via een site of wat dan ook. ChrisKalsbeek.com. Nou, wat wil je nou nog meer? Wat wil je nou nog meer? Zie je next time. Ja, heel erg bedankt. Dank u wel. Friers, straks gaan wij terug met nog volle meer live muziek in Noorderweer Live. Maak je gedachten leeg. En denk in de volgende 10 seconden aan een berichtje op je telefoon dat je absoluut niet met de rest van de wereld zou willen delen.
Je moet er niet aan denken dat een dief kan zien wat er allemaal op je telefoon, tablet of laptop staat. Dus maak het nou niet te makkelijk en activeer de blokkeerfunctie. Zo maak je je apparaat in een paar seconden waardeloos voor dieven. Kijk op boefproof.nl. Ik blijf het toch zeggen, hoor. Zet je tanden in het voordeel bij Kruidvat. Nu heel veel Colgate mondverzorging. 1 + 1 gratis. 1 + 1 gratis. Nou, laat hem maar zien, die witte smile. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Met een bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. Wauw, Kruidvat is uitgeroepen tot beste online drogist van Nederland. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Natuurlijk kun je leven zonder smartphone. Hoi schat. Hé, waar zat je nou? En kun je rijden zonder al die intelligente technologieën van Nissan. Kijk uit! Maar voor de prijs hoef je het nu helemaal niet meer te laten. Want je krijgt nu tot €5500 voorraadvoordeel op een Nissan Qashqai. Ga langs bij jouw Nissan-dealer tijdens de Make the Move actieweken. Ook intelligent, een Nissan Qashqai vanaf €399 per maand met Nissan Private Lease. Meer info op nissan.nl. Tarief op basis van 24 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Lekker hè, dat geluid van een draaiende cirkelzaag. En het mooie is dat je er zelf nu ook een kunt kopen. Want morgen verlaagt Formido alle prijzen. Kom morgen naar Formido en sla je slag met 25% korting op bijna alles. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Formido, leuk om je verder te helpen. Waar de wereld echt niet zonder kan, is de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. Hoef je niet te tanken dan? Nee, de Nissan Leaf. Nu met een laadpas ter waarde van €1000 en slechts 4% bijtelling. Meer info op nissan.nl. Kom nu langs. Welkom bij ABD. ...24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Doral Megens met het NOS-journaal. Actrice Sjoukje Hoijmaier is overleden. Dat laat haar management weten. Hoijmaier was bekend van haar rollen, onder meer in de comedyserie Zeggen Za. Daarin speelde ze de rol van huisarts Lidie van der Ploeg. Bij de actrice werd in april eierstokkanker vastgesteld. Sjoukje Hoijmaier was 78 jaar. Werkgeversorganisatie VNO-NCW is bezorgd over een kabinetsmaatregel die de organisatie zelf heeft voorgesteld. Dat blijkt uit een memo in handen van de NOS. Het gaat om het plan om directeuren grootaandeelhouders belasting te laten betalen als ze meer dan €500.000 van hun eigen BV lenen. Minister Hoekstra maakte dat op Prinsjesdag bekend. VNO-NCW vroeg meteen om een gesprek met de minister. Nu blijkt dat de werkgeversorganisatie het plan vorige maand zelf opperde aan de coalitiepartijen en het ministerie van Financiën. In een reactie zegt VNO-NCW nu dat het nooit akkoord zou zijn gegaan met het voorstel zoals het nu uitpakt. De ouders die begin dit jaar hun baby hadden ontvoerd hebben een celstraf gekregen van 12 maanden, waarvan 4 voorwaardelijk. Het OM had 18 maanden geëist. De baby Hanna was uit huis geplaatst. De ouders ontvoerden haar in februari bij de pleegmoeder vandaan. Het kind en de ouders werden dezelfde dag nog teruggevonden op een vakantiepark in Duitsland. De ouders worden ook verdacht van mishandeling. De baby was uit huis geplaatst nadat ze met ernstige verwondingen in het ziekenhuis was opgenomen. In het hele land zijn evenementen afgelast vanwege het onstuimige herfstweer. Door de harde wind en regen vinden veel organisatoren het niet verantwoord om door te gaan met de plannen. Zo gaat in Leeuwarden een wandeltocht voor het goede doel niet door. Ook een culinair festival in het Rotterdamse Museumpark is vanavond afgelast, doordat de wind heeft huisgehouden op het festivalterrein. Het weer wisselend bewolkt met af en toe zon, in het noorden ook buien. Het is 15 tot 17 graden. Vanavond meer buien met kans op zware windstoten. Morgen verspreid nog een bui bij een matige tot vrij krachtige westenwind en maxima tussen 14 en 17 graden. Zondag een kille dag met veel regen en wind. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is nog een uur te gaan. Mijn Amerikaanse gast Mark Vries. Een heel leuk evenement. Een festival van alles te doen. Dus Noordwien Live nog 1 uur. Straks. Nee, dat kwam hè. Tijdens de glasactiedagen bij Belisol betaalt u voor uw glas maar €1. Ja, €1. Belisol. Belisol. Kozijnen en deuren zonder zorgen.
Zet je tanden in het voordeel bij Kruidvat. Nu heel veel Colgate mondverzorging. 1 + 1 gratis. 1 + 1 gratis. Nou, laat hem maar zien, die witte smile. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. We binnen in Friesland al eeuwen dwande maar wetter. Wetter is uw vreun, maar ik uw vijand. Friesland wordt beschermd door zeedieken en polderdieken. Wetenschap Friesland zorgt dat we uw voeten droeg houden, door sterke dieken. Want het klimaat veroordt. De zeespiegel wordt heger. We krijgen meer delslag en meer droogte. In een riege van 13 afleveringen shot Omroep Friesland wat er in uw provincie al je bad om dat wetterbeheer. Het wetterskip is van 24 september aan alle teasers te zien om 6:45. Wauw, Kruidvat is uitgeroepen tot beste online drogist van Nederland. Een nieuwe Renault Twingo rijd je al zonder grote investering. Dus ben je gehecht aan je spaargeld? Kies dan voor Renault Private Lease. Dan rijd je de compleet uitgeruste Renault Twingo Collection al vanaf €199 per maand op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Ze staan op voorraad, dus snel in een nieuwe Twingo rijden was nog nooit zo eenvoudig. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde beetje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Kom bij het laatste uren van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dirk, hoe is het met jou, jongen? Ja, hartstikke leuk. Lekker relaxed. Heel veel fijne muzikanten om je heen. Ik ben helemaal in mijn napjes. Maar je is nog voort dan of zo? Hij is een gitaar op je reg. En als je, ik ben altijd aan het filmen, dan heb ik mijn hand nodig. Maar als ik even wil oefenen op gitaar wil spelen, dan ga ik hem gewoon lekker binnen. Oh, serieus? Ja. Oh, ik denk wel, hij gaat voor het leren voor de notenbenen. Maar weet ik niet, maar... Ik kijk wel gewoon bij me, hè. Wat is, dus hij is al heen, met deze dame uit Manchester, een beetje op paard. Gist al aan weer verder naar Oorland, of blijft een beetje in Friesland hingen in de komende tijd? Ja, dat is de bedoeling. Maar eerst even naar, in Friesland even al mijn mensen die ik wel kennen te zien. En mijn ouders even te zien. En ik kan nog een keer onder hier, tot en met november of zo. Dus dat is sowieso de max, dan mag ik even verder zien. En ik wil eigenlijk net per se mij wat meer in het systeem van dat we al hier gaan werken. En nu geld er een uitjan. En wat gebeurt er met dat geld? Dat vind ik al hier net heel erg dat ik het wil stimuleren als persoon. Dus dat wordt een naaie uitdaging, maar wel dat ik denk van iemand moet het doen. Iemand moet vertrouwen hebben. En ja, dat is meestal wat vrijer rijdt eigenlijk. En ik meen niet vertrouwen en net vanuit angst handelen. Ik ben benieuwd. Wat diepzinnig eigenlijk, zou bij Noorderwien Live. Maar, nee, dat is altijd welkom. Als je nog komen wordt, de mensen. Maar wij zitten ook in een bepaald systeem, hè? Massa, media, dat soort... Maar, ja. Ik ben een walpik, hè? Dat scheelt. Dat scheelt vanzelf, want hij is een beetje beurlig. En fuck the system, toch? Ja. Mooi, goed. Dankjewel, jongen. Ik tref je aan weg. Maar de beste nog wel even. Kom maar goed. Ik ga naar jouw Amerikaanse dames die geweldig mooi zwarte t-shirts doen. Zet ik hem er even bij. How's your Frisian? Very, Awful question. Jazz, yes. Welcome to the show. Thank you. Introduce the band, if you want. Okay, so from Florida in the States, we have Katie Channing. Okay. From Trinidad, we have Shanice Grantham. Okay. And from the UK, we have Tash Bird. And this is Jazz Jocelyn, and you're on tour. Yes. How did you ladies meet each other? How did you form the band? We were all performing at the Edinburgh Fringe Festival. Edinburgh, Scotland. Yes, as solo acts. And then I always wanted a drummer with cool hair. Okay. And Shanice told me she plays the drums, so I said, you're in. And then the band formed. So. But you were touring as a singer-songwriter, huh? Yes, I was. Okay. Yeah, so I've been to Holland before, but this is the first time with my band. Okay. Yes. And this is something different what you did as a singer-songwriter. This is quite, well, nice rock music, isn't it? It's more rocky and, yeah. I like it. But although there's, we're going to do a variety today, so, okay. Yeah. What's going to be the first song? It's called Tell You, and it's more of a ska kind of number. Ik ben voor. Go for it. Jazz Jocelyn live in Noorderwien!
Thank you. Very, very, very nice. Yes, Jocelyn en haar band. I will return to you. Thank you very much. Ja, ze doen straks in dit uur in ieder geval nog meer. Muziek. Galderaan is ik nog live in de studio. Maar we gaan eerst naar een van de leukste festivals van Friesland. Dat is morgen het Greithoek Festival. En de man naast me, die went het net alleen in Wommels. Maar wist u ooit begonnen met dit feestje of net in Wommels? Ja, zeker. Dat dacht ik al. Het zie je hartstikke lied. Wat, nog niet alleen hebben we begonnen hiermee. Maar welk idee? Lieds dwars, de matters wat gebeuren? Ja, dat was eigenlijk wel het idee. In de eerste instantie hebben we ooit een benefiet voor het zwembad georganiseerd. En dat was zo'n succes dat we volgens mij precies €24 op hellen hingen. Maar het besteedt nog steeds. Het besteedt nog steeds. Het weer de redding. Dat was nooit maar het was zo. En toen dacht ik, nou, ik was groter oppakken. Omdat ik wel, het is nieuwsgierig. Het is een mooi proces als dwarp eigenlijk, ja. Maar zo'n grap begint dan nu te klauwen te rennen. Wat voor comité meid je hem? Door hem dit jaar? We zijn maar 6 man in het zeg maar, bestuur. We hebben een officiële stichting en we hebben een grote keuzcommissie. En we hebben echt, ik denk wel 50 of 60 vrijwilligers. En daarbuiten ik nog een soort van systeem van, Bob is fan van Bob Ross. Die dan ik sponsoren en daar hebben dan een jong voor en die helpen dan ik echt. En dat ben net alleen nog bedrijven, maar ik heb particulier een heel soort. Ja. Dan neemt ze nog even Bob Ross. Ja. Wat verborg hij met deze toch wel opmerkelijke meneer? Het is uw spirituele leider. Ja. We krijgen een wereldbeeld, jongen. Dat is wel heel ideaal. Nee, maar ik zei op Facebook al mooie foto's. Zeker, ja. Vooral die hem aanbidden. Ja, zeker. Wij zijn fan van Bob. En wij aanbidden hem daadwerkelijk. Hoe komt hij waarom op dat festival? Doen daar nog daar iets mee? Of is het gewoon... de mensen die Bob jitten, die maar vergeten ben, dat zie je. En terwijl we in die sociale media toestanden hebben we altijd krapjes met Bob en de tent niet iets met Bob. En nou ja, het is altijd een thema eigenlijk. Ja. Zo Bob, ik slachtoffer of misschien wel onderdeel van de MeToo-actie wijzen. Zo dat net zo hebben. Wat voor man is het? Ik zal daar geen uitspraak nog aan, maar het komt uit de meest verrassende hoeken, weten we wel. En de MeToo is thema. Dus, daarom maak ik het brekje even, maar ik denk dat had niks met Bob Ross te maken, toch? Nee, net direct. Nee, tenminste, dat hoop ik. Want dan zou ik net meer, denk ik, spiritueel leiderwijs kennen. Nee. Wat game dwaan bij dat thema? Ik bedoel, het is natuurlijk de discussie van de oranieren. En terecht, vind ik persoonlijk, van let het maar eens zien en jaren wat er al hier gebeurt. Wat doe je hem erbij? Waarom eigenlijk? De reden is dat wij gewoon elke keer een bier drinken en op een gegeven moment denken van we zullen het van hier. Ja. En vorig jaar werd dat zo. MeToo is eigenlijk geen item in Friesland. Op die jaren we er ik niks van en dat zit er wijze, dus. Dus we zijn van alle kanten het bespreekbaar maatje en dat er wel maar grapjes en de tentje, weet ik het. We hebben een hele. We zo'n potent, zo'n we eerst van. Die is makkelijk te betekenen. Maar zo'n grapje van. Maar we hebben bijvoorbeeld even-up sprekers die misschien een verhaal vertellen gaan over. Ja, weet ik het, eigen ervaringen of hun visie op MeToo hier. En we maken het lichtvoetig bespreekbaar. Ja, goed, maar je ontrinnen het net en dat vind ik wel mooi. Klopt. En soms dan word ik wel echt rauw. Nou, we hebben Pereline vluchtelingencrisis. Ik grappig verpakt, maar ik super confronteerd eigenlijk. En we worden kerstjes op Scottie, dus soms moet het ik even, vind ik. Nou, vind ik mooi dat maar zo'n festival direct nog in ieder geval een toon inzetten. Even het Greithoek Festival, maar hoeveel mensen niet een vlindier door de vlier? Ik denk wel. Het is grut, hè, zijn staren zo. Nou ja, wat relatief grut. 1800 mensen hier we voor hier. Nou ja, dat vind ik knap. Dat was al iets dwarpje. Ja, het is gezellig, zeker. Want 18.000 bos net haar op zo'n terrein. Dus, nee, met waar heel wel ophouden. Ja, ik ben geen verder doen. Ik ga je een mooi affiche in de hand. Ik ben zelf persoonlijk, ik ben net zo van het fanschap. Maar ik ben een enorme liefhebber van Lucky Fons de Derde. Vind ik een geweldig artiest. Ik kan me ook al een pikken de gast horen. Dat ben ik een beetje de artiesten die amps, joh. Je muziek je net helemaal in de mainstream, hè? Zeker net. Nee, en ik net waar we vangen laten in een patroon of in een verwachting. Het is gewoon elke keer boetseren we iets en dan denken we, nou, dan is dit een beetje nodig of dit. Of bij toeval iets. En Lucky Fons is wel echt een jongen die bij ons past. Maar Knasstand bijvoorbeeld, die vroeger wie het echt een blaas, ben je heel keurig en net zoals ik leuk. Ja. Maar nu ben je wat radicaler en wat heftiger. En dan vinden wij het weer interessanter. Nou, ik zit wel op dezelfde lijn. Ik kom straks naar bij die Vromaat en dan hebben we de 10 entree. Misschien ben er nog meer nieuwsgierige dingen te melden. Maar dit is in ieder geval het Greithoek Festival. En dat is mond dus voor de 10e keer dus. Nou, 8 keer. Nou ja, heel vaak. Ik ga even naar Galder. Maak even een verhaal om hen te vertellen. Mooi om te binnen. Leuk.
Want Galder mailde mij, en dat had ik als de man die je nice besteed, van hey, doe hast die Chris Jagger in de studio. We willen graag hetzelfde programma spelen. En de nice besteed Douwe Dijkstra, want die regelt dat Chris Jagger, geweldig de broer van Liv Wilkes, maar die maakt het zelf heel mooie muziek, hier naar Friesland komt en dan tour is. Waar is die man op dit moment? Hij is ergens oorspeelt onder... Ben je wel onkamer? Ik ben onkamer, ja. Ze zitten ergens in Dordrecht. Ze zijn back al. Ja, de leeftijd begint nog. Ze zijn onder de zondag, ja. Maar morgen dan kunnen ze zien in Balk. Ja. Mag ik het zeggen? Ja, is graag zelfs. Dus in de Smitten. Sneden media in het Posthuistheater. Dan is bij u zo, de speler was Galder op het schip bij de Balder. Dat lijkt je bij het VV-kantoor. En dan de laatste, zegt men in Friesland, dat is bij Pingjum. Podium Pingjum, dat is 90 media de titelste. Fantastisch dat hij nog komt. Oh, geweldig. Ja, maar het is wel gek, als we dan zo'n onze Skype hartstikke, bliksem, al die trekjes van Mick, het is wel heel dichtbij. Ja, we hebben Tommy Cash hier al eens gewoon. En dacht ik van dezelfde stem, dezelfde maniertjes. Alleen ik vond die Tommy Cash een beetje de copycat van Johnny wijzen, want die moet nou patiënten vertellen. Chris Jagger is eigenzinnig en doet eigenzinnige muziek, hè? Ja, ze vrij mee. Hij kopieert net. Absoluut net, nee. Je bent het hier ergens in de cottage, Somerset, zeg maar, het wat kiep en wat schip en zo toert er een beetje het hele land roos, zeg maar. Of de hele wereld eigenlijk, ja. En bloed nog wel eens hing op een boord, zodat hij net in Noorderwind komt. Jongens, we praten straks alleen over Galder. Wat wordt je eerste nummer? Wat? Geld? Ja? Oh. Ja, Jacobites. Ja? Ja, en wist je wat het is? Christen die hiervoor natuurlijk al een beetje de vertaling van Iers naar het Friesk. Maar we horen traditioneel, maar dit nummer is, voor degene die het weet, eer ik vertaald, in elk geval in het Friesk. Live in Noorderwind, Galder! Jacobites me name, Lendoneer, Lendoneer. He Jacobites me name, Lendoneer. He Jacobites me name. Your thoughts I will proclaim. Your doctrines I must blame. You shall hear, you shall hear. Your doctrines I must blame. You shall hear. What's right and what is wrong? By the law, by the law. What's right and what is wrong? By the law. What's right and what is wrong? The shows roar along. Are the weak or men the strong? For the draw, for the draw. The weak or men the strong for the draw. He Jacobites me name. Lendoneer, Lendoneer. He Jacobites me name. Lendoneer. He Jacobites me name. Your thought I will proclaim. Your doctrines I must blame. You shall hear, you shall hear. Your doctrines I must blame. You shall hear. What make heroic strife? Famed afar, famed afar. What make heroic strife? Famed afar. What make heroic strife? To wear a sissend knife, or to hunt the barren lively bloody war, bloody war. To hunt the barren lively bloody war. He Jacobites me name, Lendoneer, Lendoneer. He Jacobites me name, Lendoneer. He Jacobites me name. Your God will proclaim. Your doctrines I must blame. You shall hear, you shall hear. Your doctrines I must blame. You shall hear. And let your sins are laying in the state, in the state. And let your sins are laying in the state. And let your sins are laying out all the rising sun. And leave the man undone. This is fate, this is fate. And leave the man undone. This is fate. He Jacobites me name, Lendoneer, Lendoneer. He Jacobites me name, Lendoneer. He Jacobites me name. Now God will proclaim. Your doctrines I must blame. You shall hear, you shall hear. Your doctrines I must blame. You shall hear. He
Jacobites me name. Londonere, Londonere, he Jacobites me name. Londonere, he Jacobites me name. Your daughter will proclaim your doctrines I must blame. You shall hear, you shall hear. Your doctrines I must blame. You shall hear. Wauw, fantastisch. Galder. Dan mag ik even zeggen, als de Facebookpagina van Galder zocht, dan zocht Douwe, Gerrit en Gjord. Maar doe zocht er net uit als een Gerrit. Ik een proek op hem af. Maar hoe is de woord? Ietsje meems. Oké, en ben je toevallig even mij of is Gerrit oud? Nee, zeker niet. Nee, Gerrit Koen net. Ik ga wel vaker met een man mee, dus hartstikke leuk. Ja, nee, leuk. Ja, maar ik denk, dit mag ik even uitlezen. Want de meesten denken, hoe kan dat nou eigenlijk? Goed, Galder, ik kom straks weer bij in Brom. Mooi verhaal. We beginnen we nee. Jazz Jocelyn. Ze is on tour voor de eerste keer trouwens bij de hele band. For the first time with the whole band. What's the song you're gonna play? Hot Sun Holiday. Okay, live in Noorderwien. She said, hey, look this way, it's a beautiful day. The sun never takes all the day for you. Feel it in the air, sit in the stair. Dreams come true for the chasers. 'Cause we're on holiday. Oh, it's on holiday. If it's come today, then we'll sail away. 'Cause we're on holiday. It's on holiday. A cool breeze brushes the hair on your arms as you dance to the island beat so sweet. Smiles all around, no frowns to be found. Your love in the chilling retreat. 'Cause we're on holiday. Oh, it's on holiday. If it's come today, then we'll sail away. 'Cause we're on holiday. It's on holiday. You sail away into the sea blue as you gaze at the palm trees. Still, red sky night means sailor's delight. So tomorrow we'll get the blue skies too. 'Cause we're on holiday. Oh, it's on holiday. If it's come today, then we'll celebrate. 'Cause we're on holiday. It's on holiday. 'Cause we're on holiday. Oh, it's on holiday. If it's come today, then we'll celebrate. 'Cause we're on holiday. It's on holiday. Live in Noorderwien. Jazz Jocelyn. Straks dat ze nog een nummer. Galder zal nog optreden. Dit en nog volle meer. Maar eerst, het nice. Specsavers Audiciëns heeft iets nieuws. Bijna onzichtbare hoortoestellen. Deze ultrakleine hoortoestellen zijn volledig in het oor verborgen. Bijna onzichtbaar dus. En ook voor deze hoortoestellen geldt onze actie 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Kom dus snel naar Specsavers en test de nieuwe hoortoestellen gratis en vrijblijvend. Meer informatie op specsavers.nl/onzichtbaar. Tot en met 30 september zijn het de allerlaatste last-minute deals bij Renault. Profiteer van de laatste voorraadmodellen zonder prijsverhoging te betalen.
En ontvang daarbovenop tot wel €3000 voordeel. Bekijk jouw last minute deal en de voorwaarden op Renault.nl. De nieuwe bijna onzichtbare hoortoestellen van Specsavers. Nu ook zonder bijbetaling. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Met de occasions die op viabovag.nl staan weet je 100% zeker waar je aan toe bent. Occasions zonder verrassingen dus. Surprise, surprise. Surprise, surprise, Henny Huisman hier. Wist je dat op viabovag.nl net zo'n auto staat als ik ooit heb gehad... met zo'n handige ventilator in de zitting... voor als je een beetje te veel eiersoep hebt gegeten? Handig. Goed. En alles wat u wel wil weten over een occasion... vindt u op viabovag.nl. Zeker weten. Waar droom jij op dit moment van? 1 oktober is namelijk de droomsalaristrekking van de Staatsloterij. Met kans op 30 jaar lang €10.000 netto per maand. Stel je voor, dan kun je bijna elke droom mee in vervulling laten gaan. 1 oktober dus, de droomsalaristrekking. Met 30 jaar lang €10.000 netto per maand. Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Omruilgarantie op elke occasion. Dat is viabovag.nl. Zeker weten. Nu, tijdelijk bij IKEA. Elk derde kussenovertrek gratis. Dus 1 + 1 is 3. Up, tel uit je winst. De actie loopt nog tot en met 24 september. Ga dus snel naar de winkel of bestel op ikea.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is nog een liedje jaloerke erin mee van allerhande optredens nog een leuke evenementen voor het komende weekend. Maar eerst het nieuws uit de provincie mee. Dieter Seijers. Dat je van de middag een slim ongeluk west in Kolmersweg. Een auto en een fietser kwamen op de Kwartelane Mijlkoor in botsing. Hoe het met de slachtoffers is nog net bekend. De politie onderzoekt het nog hoe het ongeluk gebeuren koe. De centrumcross in Serhusterveen gaat deze winter voor het eerst in 22 jaar mogelijk net terug. De organisatie kan voor begin om hier net een geschikte datum vinden. En het is ook dreig om topfietsers naar Serhusterveen te helpen, want die zit om die tijd in het meestentijd in Spanje. Na een week wordt de knoop definitief teruggehakt. Als het Wolf net teruggaat, zei het organisatiecomité. De centrumcross hier in het verliende winders met grote namen, die kost Adrie van der Poel, Richard Groenendaal en Lars Boom. Het Natuurmuseum Friesland in Ljouwert iept morgen zijn nijste attractie, dat is de onderwetter safari. Er is 2 uur hut onwerken. In de kelder is een volslaine onderwetterwraad nijmaken. Het Natuurmuseum had een duidelijk doel, maar die nieuwe attractie zei de directeur Tom van Sloten. We hopen hiermee te bereiken dat mensen zien wat voor diversiteit er ook onder water is. En dat mensen ook met respect voor die onderwaterwereld met respect mee omgaan, zeg maar. Hield iets meer organisaties besluiten om vanwege de minderwaarsverwachting haar activiteiten te scrossen. Juster waren Simmertime en Harlingen ongeschut al aanlast. En van de morgen had de organisatie van de Midnight Walk in Ljouwert besloten om ook die happening oergeen te litten. De meesten niet maaien van zoenen hadden vaar betellen, maar ze krijgen haar yield net waarom. En daar is een goede reden voor, zei het voorzitter Kees Akkerman. Het yield is bestemd voor 12 goede doelen. Dit is op de site. Alle goede doelen die binnen in Ljouwert en omstreken. Ja, daar is voor bestemd. En het wisten alle mensen die mooi die weten dat ik. Er zijn nog meer organisaties die haar evenement in het Wettervallen sjuggen. Joen zou bijgelijks in Jennewaard de première wezen van het theaterspektakel Mijn Schip. Maar ook die voorstelling gaat net terug. Naar de laatste waarberichten wat Annette Koopmans van de organisatie het net meer aan. De meesten zitten aan de wetterkant en het gaat al hier scootjes op het wetter. Nou ja, mij boten op het wetter, mijn onwaar, dat is wel duidelijk. De voorstelling van Joen is verschoten naar komende Tuesday. De organisatie van de Agrarische Dagen in Frensje had het programma ook wat onpost vanwege het waar. Gewoon programma onder die om dit boeten wezen zoenen, gaan ze nou binnen doorregelen. En dan het waar, doet het er toch weer hard. Het is jestig, maar een beroene loft, buien, maar kans op tonger en zwieren windstjitten. Het is een gratis jongetje. Morgen dan hebben we ook buien, dan zit er een stevige westenwind en wordt het 16 graden. Snijden hebben we ook betieten Rijn en dan wordt het nog wat frisser, 15 graden. Maak je gedachten leeg en denk in de volgende 10 seconden aan een foto op je laptop of tablet die je aan niemand wil laten zien.
Je moet er niet aan denken dat een dief kan zien wat er allemaal op je telefoon, tablet of laptop staat. Dus maak het nou niet te makkelijk en activeer de blokkeerfunctie. Zo maak je je apparaat in een paar seconden waardeloos voor dieven. Kijk op boefproof.nl. Ik blijf het toch zeggen, hoor. Weekendalarm! Alleen dit weekend bij Kruidvat 35% korting op alle fotoboeken. Laatste kans om supervoordelig je vakantieherinneringen vast te leggen. Woehoe! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nieuw, Rivella koolzuurvrij. Dat bevat al het goede van Rivella, dus met. Maar dan zonder. Verkrijgbaar in verschillende smaken. Oh? En natuurlijk lekker laag in calorieën. Oh! Hou je van lekker naturel? Ga dan voor Rivella koolzuurvrij. Je vindt het tussen de sappen. Wauw, Kruidvat is uitgeroepen tot beste online drogist van Nederland. Natuurlijk is de keuken van topkwaliteit. En natuurlijk met de inbouwapparatuur van de bekende merken. Maar het belangrijkste bij MHK Keukenexpert, RP Keukens en Sanitair in Dokkum, is eerste klas service. MHK Keukenexpert. Heel individueel. Lekker hè, dat geluid van een draaiende cirkelzaag. En het mooie is dat je er zelf nu ook een kunt kopen. Want morgen verlaagt Formido alle prijzen. Kom morgen naar Formido en sla je slag met 25% korting op bijna alles. Kijk op formido.nl voor de voorwaarden. Formido, leuk om je verder te helpen. MHK Keukenexpert. RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Heel individueel. Natuurlijk kun je leven zonder smartphone. Hoi schat. Hey, waar zat je nou? En kun je rijden zonder al die intelligente technologieën van Nissan. Kijk uit! Maar voor de prijs hoef je het nu helemaal niet meer te laten. Want je krijgt nu tot €5500 voorraadvoordeel op een Nissan Qashqai. Ga langs bij jouw Nissan-dealer tijdens de Make the Move actieweken. Ook intelligent? Een Nissan Qashqai vanaf €399 per maand met Nissan Private Lease. Meer info op nissan.nl. Tarief op basis van 24 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Blokker Weekendalarm. Koopjesjagers opgelet. Tomaro staafmixerset, nu €10. En Tomaro droogtoren, slechts €25. Alleen in de winkel, op vrijdag, zaterdag en zondag en op is op. Gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Blokker heeft het in huis. Waar de wereld echt niet zonder kan, is de nieuwe 100% elektrische Nissan Leaf. Hoef je niet te denken dan. Nee, de Nissan Leaf. Nu met een laadpas ter waarde van €1000 en slechts 4% bijtelling. Meer info op nissan.nl. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Nog een liedje jaloeren te gaan met Noordwijn Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we vertrokken naar Gaalder, want die zullen net al in met Chris Jagger. Nee, we teaser nog optreden, maar ik nog apart. Wat best je al hier nog? We zetten morgen in Uthuizermeeden. Ja. Dan zitten we na je weekend op bij Flyo-feesten. Maar dan ken je Den Andel. En ik zit daar in, dat is mijn agenda. Nou, alle kanten nog op dus. Alle kanten nog op, ja. Het gaat goed en druk dus. Ja, het schatelt wel mooi terug. Bij de Simmerman vind je hem nou extra druk, maar alle dwarpsfeesten en dat soort dingen? Of juist net? Hoe zit dat in je wereld? Nou, weet je wat het is? Ja. Dat voor hen zit ik natuurlijk altijd weer aan het zielen. Ja. En nou Aaron is maar zielig en om dan jongen lieten om een beetje trouw vaak wordt op oren skippen. Maar we gaan nu wat meer accenten klein om Simmers wat te spelen. Nou, en Aaron en Simmer begon dat al aardig wat erin, ja. Ja, maar dat is genoeg festivals. Er zijn een heel soort dwarpen en sterren die leuke dagen na. Ja, we hebben verleden week zitten in CRXC in Dordrecht. Dus daar zit ik wat festival. Ja, hier douwen al vrij wat chans. Ja, hè? Ja. Dus wat dat ik dat is wel. Dat hoort je ik weer open. Ja, zo daar komt het trouw, hè? Ja. Goed, jong. Welk nummer game doen? The Star of the County Down. Gaalder, live in Noordwijn. One morning last July, from me Burren Green came me sweet Colleen, as she smiled as she passed me by. She looked so sweet from her two bare feet to the sheen of her nut brown hair.
Such a coaching elf to the shook myself to the sea. I was really there. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in a county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in a county down. As a young bird Spencer, I shook my head and I looked with a feeling rare. And I said I do I pass her by, who's the maid with the nut brown hair? She smiled at me, she says it is gem of the Irish crown. It's young Rosie McCann from the banks of the band, she's the star of the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the sweet colleen that I met in the county down. Travelled a bit, but I never was a hit since my roving career began. And fair and square I surrendered that to the chogger on Rose McCann. No heart to let and no tendon yet, till I meet in a shawl or gun. And in she went and I asked no rent from the star of the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in the county down. At the harvest fair she be surely there, and I dress in me Sunday clothes. From a heart and life, from me ladder and life, from a heart and my nut brown nose. No pipe out smoke and no horse out joke, till me plough isn't rascal and brown. Till a smiling bride be me own fireside, sit the star of the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in the county down. From Bantry Bay up to Derry Quay, from Galway to Dublin town. No maid I've seen like the brown colleen that I met in the county down. Prachtig. Gaalder, ik kom echt binnen een minuut weer waarom. Maar ik ga eerst nog even naar Aten. Aten de Boer is hier in verband met het Grijthoek Festival. Die zit noffelijk tussen het publiek. Aten, alles goed? Het is hartstikke gezellig, Harry. Dag excursie! Wat keer loeder! Nou, dat mag morgen ook zo'n feest worden, hè? Wat mij betreft wel. En ze maken mij wel mooi alweer. Dat is stikken heel leuk hier. Ja. Even naar de muziekact, want er is van alles te doen. Het thema er, het plakje er, maar Lucky Fons hier wel even neemt. Er is Doe Maar, de Tribute, Doe Maar Band. Wat hebben we nog meer? We hebben de Amp, dat vind ik heel mooi. Knarsetand, Mosken, de Hoedjes, Blues. Wat hebben we meer? Nou, dan hebben we het meeste wel handje. Hoe begint het? Trio, dat waren niet met jou niet alles. Los kunstprogramma, prachtig kunstprogramma, kan je ook zijn. Tot hoe laat is het? Oers, Ian, dat we lachten. Komt net al te correct hoor. Allemaal smart kennen. Precies. We hebben een eigen gemeente, Zuidwest. Dus die bent volgens mij heel tolerant in die dingen. Wat is de site? www.grijthoekfestival.nl. Succes, mooi. Dank je wel. Leuk dat je wist. Hartstikke mooi. Goed. Ik heb weer Gaalder. Ja, je mag ook nog eens op dat Grijthoek Festival spelen, vind je het? Ja, zeker. Dat is ik net zoveel voor, hè? Hey, wat ben je plan voor het komende jaar hier? Gewoon lekker spelen, overal en ergens? Ja, zeker. Dat sowieso. En wie ben ik nou altijd maar wat nijdingetjes aan de gang en aan het zieken. Dus dat weet ik nog wel, dat we dit nog wel een wetten. Wat je bij omkomen hier weer spelen? Ja, een dobbe. Let maar even jaren, hoe leuk. Wat is ontzettend leuk wat je hem door. Welk nummer doe je hem nou? Dublin OC. Oké dan, Gaalder!
shore. You get too drunk, boys, in this company. You'll roar on Cape Horn on the Rory O'More. I'll sing of an Irishman, honest and plain. But what's in the name when you think of the man himself? He was a sinner and he drank with a saint. And he mastered the fine art of Blarney. Have another drink, boys, we'll have one with me. We're home from the sea as we're back on the shore. You get too drunk, boys, in this company. You'll roar on Cape Horn on the Rory O'More. He lived on the dockside near Liverpool town, and he always been down to the thief and the vagabond. Everyone knew him as Dublin O.C., and some say he came from Killarney. So have another drink, boys, we'll have one with me. We're home from the sea as we're back on the shore. You get too drunk, boys, in this company. You roar on Cape Horn on the Rory O'More. So have another drink, boys, we'll have one with me. We're home from the sea as we're back on the shore. You get too drunk, boys, in this company. You'll roar on Cape Horn on the Rory O'More. For rambling and roving, there's none to compare. If you'd met him, you'd swear man was a saint. If you'd just see him in some foreign bar, you'd swear he was the High King of Ireland. So have another drink, boys, we'll have one with me. We're home from the sea as we're back on the shore. You get too drunk, boys, in this company. You'll roar on Cape Horn on the Rory O'More. So have another drink, boys, we'll have one with me. We're home from the sea as we're back on the shore. You get too drunk, boys, in this company. You'll roar on Cape Horn on the Rory O'More. You roar on Cape Horn on the Rory O'More. You roar on Cape Horn on the Rory O'More. Galder, fantastisch. Nou, ik hoop ze hier gauw weer zien. Nou, even heel snel nog, Chris Jagger. Hij bedoelt dan nog even een rol spelen in dit programma. Waar speelt hij al hier? Nou, momenteel in de Smitten, in de Balk. En Sneetemedje zit er in het Posthuistheater. CWCN Magnetische zit er op een balder. En bij het VVV-kantoor, zeg maar. En Sneetemedje, de tweeters er nog. Bij Podium Pingum in Pingum dus. Ja. Dankjewel, tot de volgende keer. Galder. Goed. Aas is Wim Kratsborden hier in de studio, maar geen eerst even een Volkert. Volkert, jong geweest? Ja, best. Geen Midnight Walk? Nee, dat gaat niet trouw. Nee, ik heb weer druk aan het opbouwen. Hier alles van mijn koor. En toen kregen we het berichtje dat vanwege het waar dat het net trouw gaat. Ja. Nou ja, dat is het risico van het vak. Maar hier is een redelijke vaststelling in de holle. Ja, maar ja, dat plan, dat kent de plank op. Dan maar een hoorfeestje. Ja, sure, dat is het risico van het vak. Hè? En hoe het vak praat, dat moet een keer beginnen. Ja. En dat is bij mij begonnen op de burgemeester Harmsma-squale. Op Agadik. Ja. Op het VMBO. En het mooie van die squale is naast het lesprogramma stiet talentontwikkeling heel heeg in het vaandel. En ik kwam maar eens door Groshout zien en die zei van, hey, zo, maar daar is even de theaterwereld in. Nou ja, goed idee. En op de dag van vandaag heeft dat nog zo. En die squale die stimuleert dat eigenlijk altijd. Ja. En dat geldt voor iedereen. Voor de bouwvakkers, voor de projectontwikkelaars. Wat men maar willen wil. Die squale probeert droom uitkomen te laten. Dus dat is heel mooi. En, mooi, ja. En dat doen ze al 50 jaar. Wat een mooi verhaal, man. Ja, wat mooi. Nou, krijg je daar €50 van me. Nee, het is ik nou wie ik nou wat is hard. Het is, wij zijn heel bijzondere squallen. Wij heterogeen onderwijs. Dat wil zeggen dat wij ons niks onderloeken van CITO-toetsen. Je komt gewoon bij ons en wij proberen dan in 2 jaar dat bij zo goed mogelijk presteren. En dan blijkt dat meer dan tot treden van de bij hege uitstroomt dan CITO-tocht hier. Dus dat is heel erg mooi. Ja. Opmerkelijk, maar mag ik wel lef hebben om die vrijheid te nemen? Ja, dat hebben we. Nou ja, 50 Elien, want we besteden niet tussen 50 hier. 50 Elien hebben ze zei, nou, wij volgen hier dat volgens een Duits concept. Volgen wij een stamgroepenmodel. Dus op die manier hebben wij ons onderwijs en daar komt die heterogeniteit uit voort. Is het heel wat verschil tussen bijvoorbeeld vergelijken met een jene plan en dat soort dingen? Of komt het wel wat in de buurt van dat soort squaltypes? Nou ja, gearworking bij BN onderling, dat staat natuurlijk centraal. En dat is ook hier van de reden dat we drama op squallen hebben. Want je de verschillen tussen BN heel grutter maakt. Omdat je de niveaus verschillend hebt. En moet je vaak aan die dat weer een beetje bij elkaar brengen. Ja. Je mag een feestje.
Ja, wat gaat er gebeuren? Nou, het is 50 jaar dat deze geweldige squalle bestaat. En dan moet er een reunie plaatsvinden. Ja. En de BHS die dacht van, dat geeft wel leuk aanpakken. Dus ze maakt er gewoon een heel festival van. Ja. Een cultureel festival is het eigenlijk. Ja, en een reunie dus. Dus beide al tegelijk. Het gaat allemaal, dat past net op in je poster. We hadden je had het zwaar. Ja, we hebben jou. Ja, jou en zo. Dit op Moa's. Moa's hebben we breakfast met de buren. Dat betekent, het is ik burendag. Ja. Hè? Dat doen we echt met een beetje sponsoring. En dus daar wij gewoon... wij hebben alle gedieksters, en alle gedieksters zijn al leerlingen van de BHS, die nodigen wij uit voor een ontbijt, een brachtje, zeg maar, moa's. En dan hebben we midjes, dan hebben we nog een hele mooie poster. Ja, het gaat hier gewoon, het gaat maar door. Dan hebben we een groot feest voor alle leerlingen, maar eigenlijk alle jonge rijn van gedieken omstreken met DJ's. Ja. En dat zijn alle weer oud leerlingen van ons. Ja, en jongens, dan gebeurt het echt. Want dan hebben we het grote festival met live optredens. We hebben wereldkampioen zandsculptuur. Jeroen Advocaat, die is oud-leerling van ons. We hebben heel veel bands, en dat is juist hier staan. Een squalle brengt natuurlijk heel veel voort. Ja, en dat is geweldig. Het talent nog volgt, hè? Ja. En die zelf natuurlijk, prachtig man. Leuk, wat een feest! Zaterdag, 22 september, maandag. Ja, ik heb er hartstikke vol zin in. En het wordt een lange rij. Morgen eerst de autocross in Halm nog. Ja, dat hebben we eerst. Want dat weet ik al last, maar dat gaat morgen hopelijk terug. En dan grutgelijk, hup, naar de gedik. Hoe laat begint het? Iedereen mee komen? Iedereen mag komen. De hele jong ben we iepen. En ik zou zeggen, als je iets moet squallen of iets in de buurt van gedik, kom gewoon even want het wordt super gezellig. Top. Dank u wel. Applaus, yo! De gedik. Ik ga terug naar Wim Kratsborn. Wim, je hebt een verhaal. Ja, vertel het zelf maar zijn. Want als je de site van jou ziet, dan is het zo'n cv. Wat is het verhaal wat je wil vertellen? Nou, het verhaal wat ik wil vertellen is dat ik allerlei projecten doe voor jonge mensen. Door heel Europa. En dat gaat over burgerschap. En ik doe dat project, dat doe ik met kennis, dat doe ik met emotie, dat doe ik met een film en dat doe ik ook met muziek. Dus ik probeer jonge mensen te bereiken via muziek. En het laatste wat ik gedaan heb, is dat ik voor hun een roman geschreven heb, Smeulend Vuur. En dat gaat over Europa als danseres, maar eigenlijk gaat het over iedere jongere op zich. Ze kunnen zich helemaal inleven. En ik gebruik dat ook op scholen hier in Friesland het komende jaar. Gaat u een soort tournee doen? Ja, ik ga een tournee doen door Friesland. Ik ga naar België, Groningen, Limburg, Duitsland, noem maar op. Hoe lang ben je hier al mee bezig? Sinds 2006. Al een hele tijd, hè? Hele tijd, ja. En ik heb er nog steeds plezier in. En ik doe het niet alleen. Ik heb een man of 20 bij me. En samen doen we dat. Welk nummer ga je spelen als eerst? Het eerste ga ik spelen, een nummer Mag ik zo vrij zijn. En dat nummer gaat niet alleen over jongeren, maar ik heb geprobeerd om me in te leven in de jongeren. Live in Orwin. Wim Kratsborn. Mag ik zo vrij zijn om mijn mening te geven? Luister nu naar mij. Het duurt maar heel even. Ik wil op mijn manier leren wat er gebeurt. Zonder dat ik met leugens word besmeurd. Mag ik zo vrij zijn om niet bang te zijn voor racisme en terreur en andere ongein. Mag ik een hij, een zij of iets anders zijn en het met andersdenkende oneens te zijn. De oorlog is nog steeds niet voorbij. Te veel mensen staan in de verkeerde rij. Heet onder de voeten door smeulend vuur. Als we niets doen, kost het heel duur. Als democratisch burger wil ik veilig zijn op internet. Blijf van mijn data af. Stop met die nep. Geef me bij een sollicitatie een gelijke kans. Ook al heet ik Amat
en niet Hans. Ik wil zelf bouwen aan mijn burgerschap en eraan werken als vakmanschap. Mag ik voor moeder aarde opkomen en van een duurzame wereld blijven dromen. Mag ik zo vrij zijn om te vrijen met wie ik wil. Pest me niet om een of ander verschil. En als ik dan vrij ben, dan wil ik het met iedereen delen. Niet met een paar, maar met zeer velen. Wim Kratsborn, hij doet aan zijn nog een nummer en dan praat ik nog even verder. Smeulend vuur. Wat is jouw drijfveer hierachter? Dat je dit al jaren doet met deze boodschap? De drijfveer is dat jonge mensen opgroeien in een zeer hectische wereld. Vind je dat het de verkeerde kant op gaat? Nou nee, ik ben optimistischer dan 10 jaar geleden. Oké. Oh, dat is ook wel eens mooi. Ja, dat is zeker mooi. Ja, nou ja, de toekomst wordt vaak heel donker afgeschilderd tegenwoordig. Maar dat ben je niet mee eens helemaal? Ik geloof in jonge mensen. Maar belangrijk is dat die jonge mensen goed onderwijs krijgen. Dat is essentieel. En dat probeer ik dus met muziek, met film en ook met de roman. Om hun te vertellen wat er met hun aan de hand is. Is het makkelijker of moeilijker 10 jaar geleden en nu te vergelijken? Je bijvoorbeeld de boodschap probeert over te brengen. We zitten in internettijd. Iedereen zegt het is oppervlakkig. Valt het mee of valt het niet mee om je boodschap over te brengen? Nou, eerlijk gezegd valt het mee. Ja. Het is makkelijker om hun de boodschap te vertellen. Alleen je moet dus bij jonge mensen blijven. We hebben bijvoorbeeld, dat is dan een voorbeeld van wat je dan probeert te doen. We hebben zelfs een rap of hip-hop nummer gemaakt om ze te bereiken. Je moet bij hun komen, je moet hun wereld bereiken en dan zijn ze er wel. Praat straks verder. Dankjewel. Wim Kratsborn. Hij is idealist en gaat de hele wereld door. Zeker in Friesland. Dag Dirkje. Willem zei correct, fuck a system. En nu hebben we hem. En ik zei dat fuck a system, create a new system. Oké. Ja. And friendly, yeah. Kijk dan. Goed zo. Ja, mij zijn we er. Jazz. Hello. Do you have a song for us? We do. It's called Lie to Yourself. Oh, studio is totally for you. Jazz Josland, live in Noorderwind. So tired in the sound, I'm so tired I've been bringing me down.
you. Jazzland speelt jong in Grace trouwens in Lola. You're playing in Lola. Yes, we're playing Lola tonight. Yeah. And then how many gigs you going to do in Holland? We've got about 8 in Holland and about 4 in Germany. Okay. Yes. And then a break or? And then, yeah, a little break. And then I'm going to do some songwriting in November, I think. Okay. Always busy and always with music. Yes, always busy. You ladies, you're great. Thank you very much. I hope to meet you again here in the studio. Yes, I hope we can come again. See you next time. Thank you. Yes, Jazzland, dames en heren, hey, applaus! Ik hier nog voor de laatste keer naar Wim Kratsborn. Altijd al muzikant geweest en schrijver en idealist en alles bij elkaar. Ja, ik ben begonnen toen ik 12 was. Oké. En nog steeds vind ik het hartstikke mooi. Ja. Teksten schrijven. Teksten schrijven, liedjes schrijven, schilderen, tekenen, noem op, beeldhouden. Ja. En boeken. En een boekje. Ja, ik heb hier een affiche. Dit moet nog uitkomen. De demoversie is er. Morgen ben ik om 1 uur in het Firecafé om de demoversie te signeren en beschikbaar te stellen. De bezige bij is bezig. Toevallig, hè, omdat het een bij is. En over 2 weken weet ik of ze het gaan uitgeven. Spannend. En dan is het spannend, ja. Mooi man. Jij gaat wel even door, denk ik. Volgens mij ben je zo iemand die gewoon doorgaan, nog eens een keer doorgaan. Of niet? Ja, ik vergelijk me soms met Bruce Springsteen. Die zei altijd, ik hou het alleen maar vol omdat jonge mensen me de energie geven. Ja, mooi hè? Ja, dat is mooi. Heb je nog een liedje voor ons? Ja, ik heb nog een liedje en dat heb ik geschreven in de Prinsentuin. Want ik doe ook een Walk of Life, een soort creatieve wandeling met smartphone hier in Leeuwarden. En dit nummer gaat over de Prinsentuin. Wim Kratsborn. Loop door de Prinsentuin, kijk naar de lucht. En de wolken, ze slaken een zucht. Waarom vliegen de vogels zo vlug? Steeds komen zij hier weer terug. Hier in de Prinsentuin is het leven goed. Doet de natuur nog steeds wat hij moet. Maar daar in de stad is het leven niet goed. Doet de natuur al lang niet meer wat hij moet. Stop met verspillen en vervuilen. Klimaatsverandering is om te huilen. Stortregens, vloedgolven